Goedemiddag en welkom vanaf de vierde hier bij de Veenhoop voor de tweede wedstrijddag van het SKS-kampioenschap 2024. Arune Sneun, wie Douwe Visser van Grauw op zijn eigen thuiswetter, oppermachtig. Maar hoe komt het? Dat is vanzelfs de grote vraag. Toch is die uitslag van Arune Sneun correct wat oors als we tochten misschien. En dat komt natuurlijk omdat er een heel soort protesten roemen. 4 protesten in totaal. In de top van het klassement, kijk nou al deze, daar verloor het net zo volle. Maar vooral in de stut van het klassement. Akrum, die bij alle 4 protesten belutsen. Maar het goeie huis van Pieter Meter is dat hij al zijn protesten woen heeft. En hij klimt dus een beetje in het klassement. Ik heb net zeggen van Jenne Woord en van Drachten, want zij... We kennen het nou op de kaart. Zij gaan bij de onderen taal. Langwaard gaat omheen. Die gaan naar 8. Wordt zijn. Zit nou op het 9e plak. Akrum. 2 plakjes omheen. Naar het Sienjen. Dan de hele mannen. 12e Starum. En dan beide 14 punten. Jennewoord 14 punten. En Drachten 14 punten. Zo shot het klassement er dus nou definitief uit. Naast mij. Ons coach Sibo Siesling. Jarenlang. 20 jaar in totaal. Skipper van de streetbar in de IFKS. Ja, Joert, mooi zielwaar, zoen je zezen. Maar ja, het hing het allereer af van de wien. Hè? En dan net zo volle van, ja, hoe volle wie maar vooral werd er waar komt. Ja, hij ziet er nou een beetje zuid op. Hij is nou zuidoostelijk een beetje. Het mooiste is dat er gewoon paal zuidwest weer, dat er hier gewoon in en wien op. Dan krijgt een kruisraak uiteindelijk voor het ziel naasten. Ja, dan moet er al wat gebeuren, want zo wordt het een beetje geluk achter elkaar onzielrij, ben ik bang. Ja, want hij komt nou daar, waar echt zuidelijk is hij en hij maakt wat romje, hè? Hij maakt wat naar zuidwesten eigenlijk. Ja, hij moet meer west worden, dan wordt het volle interessanter, ja. En dan wordt het interessanter, omdat we dan, ja, het is nou al hier hele wien. En dan komt hier echt een cruiserek te lezen, maar dat hebben we nou dus net. Helaas net, zat het er nou lieket. Hij zou misschien al een beetje rommies uit de waarman, maar ik hoop het al, want dat is een beetje spektakel en dat moeten we hebben natuurlijk. En zij is dan op een deel zielerij. Ja, dan kan je wat gelukken. Die ene zal helemaal onderin liggen, ziekje en oren bovenlangs, ja. Door kerst een vlaagje krijgen dat samen een trein voorbij zit, dat zit erin. Het kan gebeuren. Ja, het kan gebeuren, maar het hoeft net. Het hoeft net. Nou ja, het is maar kijk welk schip het zit, maar voor de spanning is het wel mooi. Maar het wordt een aparte zielerij, geen demmer vanuit. Ja, maar Douwe heeft dus al stiekem praat met Jan Jongman, begreep ik? Ja, ik praat altijd met Jan van tevoren. Nou, dan zit ik even, komt het met waar, Jan? Nou, Jan zei het bloeder. Ja, maar goed, de joggers die hebben geen idee natuurlijk wat de wien nou correct waar komt. Dus het beste keer we vregen ik gewoon even on Jan Jongman. Hoe komt het mooi de wien? We hebben te krijgen met een hele drukgebied boven Duitsland. Die helpt de winter wat uit. En we hebben te krijgen met een zuidelijke wind, wel warme lucht. En daarom hebben we wind te krijgen. Maar nou, die is heel goed en krijgt 2. Misschien als even uitzitters in licht in de treien. Maar het meer is het zeker net. Dus het wordt net een hele spectaculaire zielerij. Daar moeten de skippers maar even rekening mee houden. Nou ja, zei de skipper, hoe lichter het schip, hoe beter. En hij gooide zijn gebit in het water. Ja, dat zei Jan Jongman. Ja, misschien een uitzitterke naar treien, zei Jan. Dat hoort net door. Nee, het is zo jammer wees. Had die 2 maar steen bloed. Hij gaat nou ook al enorm op een deel. Ze krijgt weer even helemaal meer zuidoost. Maar ja, je zult dan die mooie omroepvlagen schön met wel, maar het hoort nog net door. Ik hoop dat er wat meer komt. Ja. Nou ja, er moet dus meer wien komen en hij moet dus echt wat romje. Hij moet wat meer vanuit het westen komen, zuidwesten. Want oors, dan smiet het echt problemen op voor de finish. Was dat u het lezen? Ja, daar ging het vanmorgen ook al even over. Ze starten al even voor de wal. En er wordt geen tijd meer op. Dat hebben ze ooit als skippers besloten. Nou ja, dan is dat zo. Als ze dat besluiten, dan moet je dat net weer omdraaien. En dan weer vanmorgen alweer wat gemurmel hoe je eigenlijk wil. En goed, ik weet net hoe ze dat besluiten hebben. Als ze dat makkelijk besluiten, nou ja, dan kan je dat ik altijd maar samen weer omdraaien. Het is uiteindelijk, ik al weet ik het, 480 keer dat ze het weten hoe dat moet. Dus ja, waarom moet je dat dan niet een keer weer omdraaien? Ja, normaal sprutsen, als je dan nou als eerste starten mooie, en in dit geval hield dat voor Sietse Brouwer van het Jerevingen, dan moet je bij de finish trossielen naar bordje nummer 14. Ja, dat klopt. In principe zou je zeggen dat Lauwe daar nou enorm last van heeft. Maar goed, dat wordt rekening. En er zal misschien wel protest uitkomen dat ze het wel net eerlijk vinden. Maar ja, goed, ze hebben dat besloten. En daar hier de wedstrijdleider vind ik wel een beetje gelijk. En als dat ooit besloten is, dan kan je dat net vanmorgen nog even weer omdraaien. Nee, maar goed, het feit is dus van, want ze kind net steeds maar, ze kind het Grietmans rek net in. Waarom kind het Grietmans rek net in? Waarom kind dat dan net finishen bij die bordjes weer? Ja, het is paal in de wien. Dus dan komen ze er net. Het is te snel. Ja, dat kan je er net weer in. Nee. En bomen hoor je net, officieel.
En peddelen mag ik het. Maar nee, als het paal in de wien is, dan wordt het. Krijg wat te smel, ja. Dan hier het iets breder werden. Want niet eens een iets klapje van kent, maar dan wordt hem zo net. Was er wat zezen? Nee. Dan murmels nog wat. Ik denk, er was nog wat zezen. We murmelen altijd maar wat, ja. Nou, laten we eerst eventjes jaren vooral naar Albert de Vries. Hij is de wedstrijdleider hier van Drachten. Want de Veenhoop is dus het thuiswetter van Drachten. Even jaren naar Albert de Vries. Normaal gesproken finishen we dan met de nummers door de kop. Hè. Dat betekent dat nummer 14 op 1 finishen mee. En het tredje die fietst op 2. Maar als wij er net in komen kennen, omdat het in de Wienhoop is en dat er met de kruist worden, dat ken het. Dus dan moeten we een andere manier van finishen bedenken. En heel vroeger dienen we dat met tijdzielen. Toen zijn, dat doen we niet meer. Dus dan finishen dan bij een merkteken. En dat is nou even het probleem bij die skippers. Die zeggen van ja, hou eens even. Dan heb ik 240 meter extra ziel als nummer 14. En nummer 1 die kan zo finishen. Dus dat is even het punt. Maar dat is toch niet het punt? Het is toch niet net eerlijk dat hij een volle meer zielen maakt als door? Nee, dat is in Safi net eerlijk. Maar je het moet wel kennen. En dat is de beperking van de Veenhoop. En het morgen is januari en dan is het misschien wel andersom. Er zitten beperkingen aan dit wetter. Dat we net altijd tegelijk starten kennen. En ik dat al je tegelijk op hetzelfde punt finishen kennen. En op het moment dat we dat wel doen en net op de tegelijk starten binnen, ja, dan heeft het een verschil. En vroeger compenseerden we dat met tijdzielen. En dan koest in de tijd zien van nou ja, dan kan nummer 14 heel goed zielen. En dat is nou wat oors. En dat tijdziel hebben we ooit afgeschaft omdat waarom vind ik dat zo goed meer. Maar toen zijn we het meer. Dus ik liet de tijd nog steeds voor mij rennen. Alleen we broek het net. Ja, dat zei de wedstrijdleider Albert de Vries. En ik snap het ook wel dat dit wetter zijn behindings had. Maar ja, het is gewoon net eerlijk. Ik snap echt wel dat Willem Zwager van Ljouwert die de starten maakt als 14e, dat hij een benauwd viel. Ja, kan ik begrijpen. Maar het is maar krijg hoe je het interpreteren. Krijg wat hij zei. Je moet zield worden. En volle mogelijkheden ben je er gewoon net. Dus ja, zo zal het wezen moeten. En als ze dat besluiten hebben, dan kan je dat net weer omdraaien. Nou, waarom zou je dat weer omdraaien, kind? Ik bedoel, je kunt het je gewoon nooit denken. Ze bestaan toch aan 80 hier? Ja, nou ja, dan moeten ze er maar even nooit denken. Maar dat kan dan op deze wedstrijd net van toepassing worden, vinden wij. Dat zou de stof krijgen, zie mij. Nee, maar goed, dat kan net onder een routebespreking, als ze het dan direct al weer verhoren. Daar zal eerst wel even over vergaderen worden moeten. Maar daar snapt het ook wel en daar begrijpt het ook wel dat er discussie nou weer ontstaat benammen bij Ljouwert en vooral bij de scooters die het nou achterom lezen. Ja, maar zolang het SKS vaart, eerder discussie valt mij hoe deze wet is. Dat is al, weet ik hoe lang het SKS bestaat, is hier discussie hoe deze wet is. En dat bloed ik zei, dat bloed zijn, dat hoort ze. Als er een lekkere dikke Zuidwesten staat en mooi en lavier in, dan is het al hier Hosanna. Maar ja, nou is het weer twijfel als je de wind is nou ook weer even helemaal vet. Ja. Dat jij bij dit wetter, dat verhoren ze net. Dan moet ze rigoureus, maar dat moet ze eigenlijk irgendwann de Veenhoop, je hebt zielen en feestje erbij. Dus dan moet ze dit maar nemen zoals het is. Nou, toch weer wat geroezemoes, wat samen zeggen van de morgen bij het palaver. Laten we even hier naar je reacties. Laten we uitzetten mooi de reactie van Ljouwert, mooi skipper Willem Zwager. Nou, dat betekent dat wij een 400 meter meer oude is als de nummer 1. En dat kan nooit net eerlijk wezen, maar daar zijn ze mee bezig. Dus deze wienrichting is het meest moeilijke voor deze commissie om een goede baan uit te lezen. We hebben ditzelfde in 2000 gedaan. En ze hebben 4 uur lang de tijd aan om te bedenken hoe dat moet. En we hebben nou weer hetzelfde gedonder. En daar ken ik net zo goed over. Dus ik heb er mijn grote moeder weer in mijn laatste trek. En alle meesten weer in de kraag gepakt. En ze zijn nou onder het bedenken wat we dwang kennen. Ik ben al van mening dat dit zo niet kan hoor. Dit is, ik vind het eigenlijk gewoon een flater. Wij starten op nummer en dan zijn de mensen die achterin zijn benadeeld. In dit geval is Leeuwarden nummer 14. En die moet dan 14 lengtes meer zeilen dan een ander. En dan willen ze bij een merkteken gaan finishen indien het Griet van Rak niet haalbaar is. Ja, dat kan je niet maken. Je kan niet Leeuwarden zo benadelen met 14 lengtes. En wij moeten 8 lengtes extra zeilen. Dat is gewoon niet een eerlijke wedstrijd. Dus ja, hoe ze het oplossen weet ik ook niet. We hebben jaren de tijd gehad om met hier iets voor te bedenken. Dus ja, dat is het een hard gelach en eigenlijk nou al een klote wedstrijd. En toch wens ik die succes. Ja, en we doen ons best ook. En misschien hebben we geluk dat we allemaal kunnen finishen in Griet van Rak zoals het hoort. En dan is er niks aan de hand. Maar dat niet kan, ja jongens, daar zijn we daar nog mee bezig. Dat is een oneerlijke competitie. En vooral voor de mensen die achteraan zijn. Ja, dat zei Pieter Meter van het scootje van Akkerum. Hij had het al over oneerlijke competitie. Maar kan de wedstrijdcommissie gerne de wedstrijd nog besluiten van de wien gaat nou toch de goede kant op. We doen toch een finish in het Grietmansrek. Want dat willen ze graag.
Ik weet net correct hoe die regelgeving is bij de SKS. Ik zou het wel, want stel je voor die win die wordt haast een hartstikke Zuidwest-Jel voor de wedstrijd. Nou, dan kennen de skippers altijd de honger op en de skippers zichzelf ook worden verhoord. En dan kan ik mijn bootje belang verlenen. Nou, de finish is toch in het Griepmansrijk. Liek het mij, hè, maar ik weet net correct hoe die regelgeving is bij de man. Dat weet ik net. En oors is misschien ook nog een oplossing. Stel je voor het keer net en dan... Ja, ik kan me wel intinken dat gewoon dat dan oneerlijk vinden. Zo'n je niks deze kinderen van, nou dan doen we het gewoon in Jennewoord gewoon opnoemen, finishen opnoemen en dan oorsom. Ja, dat is hetzelfde, dat weet ik net hoe die regelgeving is. Maar goed, Doe dat eerlijker wezen. nou, misschien wel, dan is het krijg zelfs hier, joh. Ze bestaan jongens aan en heel hier, dus dan moet ze het nou ook maar weten. Ja, ik weet het denk het moet zo eerlijk mogelijk blijven. En dan moet ze roeien met de riem die ze hebben, vooral op dit wetter. En dat bloedt altijd spannend. Zolang het ze je zielen, is het spannend. Ja, nou is er weer zuidwestelijker. En ja, als het zo bloedt, zou het mooi werden. Maar ik denk dat waarom zo'n ze net finishen kan, als de winnen tal is. Gewoon dan finish op Griepmansrijk. Ik wil even naar de Walstad, want ze staat hier al hier op noemer. Jereveen had nummer 1, Ljouwert, dat weten we nou zo staan gewoon wel, die had nummer 14. Maar die Walstad, hè, want dan is al hier, ja, Tuur is naar onder en daar, dat maakt dan zo gauw als mogelijk omheen. Maar met de Lierenman, wordt daar een soort op traind? Ja, dat wordt, wij hebben nooit walstart in hand. Bij de IFK's net. De IFK's hebben wij nooit walstart in hand. Dat vind je een flauwekul? Weet ik niet, wij halen hier om beter. En ik zoek best wat ik het wel, want het is ook wel een sensatie. Maar wij hebben ook wel dingen en die hebben van die spultjes even het heetste vak. Iedereen die heeft, was zijn eigen manier voor, daar ben wel trucjes voor. Maar Neem eens een trucje, wat is een trucje? ja, een trucje weet ik veel. Ik zeg maar die vak helemaal heen. Dan loeken ze natuurlijk, voor die val die loeken ze omheen. En dan moet er nog op leren. Die leren man, die kan nooit zo goed leren, maar dat zien we dan. Die raadt ze maar eerst omheen en zielen en dan zien we wel dat die rommel op die lier komt. Die houdt ik wat grote spinnenweb op die lieren, maar ja. Daar hebben we eigenlijk wat mee omknoeid, maar dat is wel grappig. Die vak die krijgen er wel heel goed bij. Maar Tuur iets minder, maar ja, dat is conditie. Sterke man en uithoudingsvermogen. Ja, maar hoe lang wordt het soms ongeveer? Een hele minuut? Maar het dan echt wel omheen wezen? Ja, dat vermogen iets van om en bij de 27 seconden. Ik meende, ja, ik weet net zeker dat Jenne Water vroeger altijd heel sterk in was, meende ik. Maar ja, dan kan je het aanzien in die wal staat ik dat Willem de Wien wel eerst van achteren had. Dat ik zei, ja, had er rond een stukje wat voorbij droeg. Hij had wel de pechveertje, maar dat ken ik een beetje. De wind komt van achter en dan ken ik zijn geluk. Ja, had er maar rond. Het Griepmansrijk is nou en daar met het hartstikke mooie sensatie. Had die wind er maar is. Denk je er toch eigenlijk ook wel een beetje om, Sibo? We willen toch echt een beetje sensatie? Natuurlijk willen we sensatie en dat jij er ik bij en dat zit ik er allemaal bij. Dit bloed op dit wetter bloedt er altijd wel wat. Er is altijd wat. Het is de nauw en de liedje en dat, maar goed, warm. Jongens aan de regeling wie je zijn, het bloed zijn, de vrouw, ja, dat weet ik wel. Dan moet het grutterbager worden. Ik weet wel niet dat wanken. Ja, dan moet er een geul bij krijgen in grauw. Nou ja, hier ergens er een mooi stukje lang. Nou, dat zou ik wel kennen. Hier is wat en dan komt weer een Griepmansrijk uit. Ze kunnen jou maar opdracht, dan doen we dat. Ja, ik zou met de dollartekens alweer in hegen. Maar van eventjes over de hegemonie van Grauw. Oh ja, eerst eventjes over die protesten. Want die jongens, die twee scooters die het 14 punten kregen hebben, dat ben Drachten niet aan het woord. Die ben gelijk, nou ja, misschien speelden ze sowieso net een hele gutte rol voor het kampioenschap. Maar nou is het definitieve streek erheen. Als je één keer 14 punten hebben, dan is het gelijk over en uit. Het hoeft niet, maar de meesten zijn goed gesleept. Maar het is, als je de eerste dag al 14 punten nog meer krijgt, dat is gewoon zoer. Dat is van wie dat ik kreeg, dat is gewoon zoer. En zij gaan gelukkig... Van de morgen wie is het heel stellig, Sibo. En toen zei de stoof van, dan is het kampioenschap oer. Nou, in principe krijg je een goede dreun. Dat is gewoon zo. Dan moest je nou elke dag bij de eerste 4 zielen. Nou, het is nog lang, het is nog hele 10 wedstrijden. Dus je bij ons in de IFK's vond ik het altijd heel cruciaal. Wij hebben volle minder wedstrijden. Zij hebben 11, dus ja... Als je voor de eerste dag en voor de geestelijk, je krijgt gewoon een knoei. En de eerste man dat gemurmeld wordt, je zegt in de gezichten, ik wil het gewoon, je krijgt een goede draai meer. Zij stoot in de camera of ik. En dan wordt Drachten je hem toch net meer mooi. Nou, ik hoop het wordt. Ik hoop dat ze een mooie 10 wedstrijden zielen, maar ze hebben al een knoei krijgen. Maar ik wens je alles voor succes. Dat wel. Ja, maar dat jet er bij natuurlijk altijd succes. Wat zou je dus? Ik heb die protesten net, Jon. Nee, maar je krijgt een knoei, dat is gewoon zo. Maar daarom, ik weet even net de latting werd ze nou van die stingen en de Drachten en en wat. Maar ik zie die staat mooi in de midden, dus die kan de schade heel beperkt houden. Maar van degene die nou op kop leidt, dat is Jereveen. Ja. Die heeft een riante uitgangspositie. Ja, dat zou wel zo wezen moeten. Maar dat zit ik, de wind komt vaak eerst van achter en dat het hele soortje boven je leidt. Voor hier, snit ze hier ook als van 14 in je zielt.
het kan wel. En, ja, het is kijk als je een sieger kiest en het loopt er al wat stil. Het komt al hier achter, die ze dekken die al hier ouw. Eigenlijk kan het ook gewoon nog heel erg spannend worden. Heerenveen zo'n 0,9 heli moet de jood eigenlijk, maar als er goed fut komt, hij krijgt een god. Ieder kopen, maar hij moet wel fut komen kennen. Want achter hem gaat ik alles omheen. En dat is krek. Als er dat bochtje omkomen kan, ik hoop het voor hem. Ja, maar ik riet hierheen en ik dacht van het wordt één grote optocht, maar ik heb er zuur weer zin om kregen bij die, dankzij dit beteken. Ja, nou ja, je hebt er altijd zin in, want je bent natuurlijk weer hartstikke zenuwachtig al hier. Maar goed, hier nou is er weer Zuidwest. Maar goed, als Heerenveen fut komen kan, dan is er al een beetje, wie weken we het waren, wel zijn ook. Of jou, ik heb het even net meer in de kop, maar als ze maar fut komen kennen. Alles gaat achter hem heen, als ze hun oud dekken, dan wordt het nou weer, dan hebben ze er wel een mooi schouwspel bij je zegt. Dankjewel Sibo voor deze prachtige vastkoging eigenlijk. We beginnen er even tussenuit voor de reclame. Maar daarna komen ze gauw als mogelijk weer om voor het live verslag van de tweede wedstrijd hier op de Veenhoop op de Wierde hier van het SKS Kampioenschap 2024. Ontaast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Plan een boet interieuurtje? Kom naar Hegel Buiten. Inrichters van Boeten. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten. De inrichters van Boeten in Hommets. Wij maken je boeten mooi. Met de wind in de haren en de kracht van ambitie in de zeilen. Skippers van de SKS, zeil naar succes. Van der Let Partners Marketing en Webdevelopment. Krutske co-sponsor SKS. Bij Scandinavische Woonwinkel in Sneek geloven wij als familiebedrijf dat meubels moeten passen bij jouw manier van leven. Echte Scandinavische meubelen kenmerken zich door hun kwaliteit, tijdloos ontwerp en gebruiksgemak. Kom langs in onze winkel in het centrum van Sneek of bezoek onze webshop voor nog meer inspiratie. Zo is er maar één. Rinsma Modeplein. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Je bent weer waarom hier op de Veenhoop voor de tweede wedstrijd. Aan het live verslag, de tweede wedstrijd van het SKS Kampioenschap 2024. We doen vanzelfs verslag, wereldwijd verslag, live verslag van deze wedstrijd. Maar het commentaar komt dan natuurlijk weer van Eelke Dijkstra, mijn co-commentator Anke Zwaga. En ja, Eelke, je hebt dus een walstart, spektakel gegarandeerd. Hoe jost je er eigenlijk nooit? Ja, het is altijd weer oorzaak dat wij denken dat het komt. Dus ik doe het, mij die wien, draaiend van alle kanten is er weer van alles mogelijk. En ja, daar hoop je we vanzelfs ik op. Anke, welkom. Ja, dankjewel. Anke Zwaga, de beroemde dochter van Nienke Keuln. Ja. Maar daar had ik nog een hooit die ziel. Ja, klopt. Dat is heel bezwaar. Ik denk dat Jim die beter kennen. Ja, daarom. En natuurlijk de zus van scootjeskipper van Ljouwert, Willem Zwaga. Klopt. Nou, had je er zin hoor? Ja, ik ben zuur een beetje zenuwachtig voor die walstart. Nou, maar dus is ik wel bij die broer aan boord. Wie staan ik zenuwachtig? Ja, en dat maakt het nou ook dat het zo spannend is. Want ik weet precies wat die man al een keer vielen nou aan boord. Ze staan er klaar voor. En ja, het zal elk moment heven. Ja, want ondertussen sjurren weer het schot van de 4 minuten. Dus 4 minuten voor de start. Dan gaan de scootjes hier los. Nou, we nemen ze even op in welke volgorde ze op de startnummers lezen. Heel achterom luidt dus Willem Zwaga, mooi Ljouwert. Op het tredje de Jouwer. Tolve Huzem. Op het 11e plakje Langwaar. Op het 10e Snits. Jochen Grauw. 8 Jennewoord. Zo'n Akrum. Zo'n Lemmer. 5 Staren. 4 Drachten. 3 Reelmannen. 2 Woordzijn.
En op het voorste plakje luidt Heerenveen. En wat wie die taak onboord bij? Want de ziel stikt er in de IFK's, daar gaan we het later nog wel even over. Ja. Maar wat wie die taak op bij Ljouwert onboord? Dat laatste hier, dat we vrienden hier, dat ik bij Lauwert ziel de hek op het middendek zitten en dan wie mijn functie bij het onderliek. Onderliek. Nou, van mensen denken van iets maar crematorium of zo. Wat is het onderliek? Nou, het onderliek, dat is een lierke die op de giek zit. En die zit vast aan het achterste stuk van de tuig. Ja. En daarmee maken ze de tuig vlakker als het nodig is, als er een dikke vlaging komt. Of wat holler, dan nemen we dat als er wat minder wien is. Dus eigenlijk trimst hij maar een beetje het scootje. Ja, het liek is een onderdeel van de tuig van het grutzaal. Ja. Uit de lieken wijzen ken ik al hier. Hè? Nou, dan ben alle stiknaden los en dan ben je helemaal stikken. Ja. En we zullen straks even aansteven van hoe stikken al de bemanning hier is. Want we hadden even jet dat ook je straks even timen. Hè? Want we hebben al jet dat het scootje van Janne Woord altijd daar een beetje kopper in erin is. In het, er winnen nog aardig wat foefjes. Sibo hier het al over gewoon met de haan. Die stiel het vastpakken, dan gaan ze denk ik even wat wand noemen. Ben er nog meer dingetjes Westen? Ja, er komt een heel soort bij Sjen. Was het absoluut net wel dus dat het boel in de knoop raakt. Dus er stik ik wel een stuk of 6 man om de mest heen om het allemaal te begeleiden. De raaband moeten net in de knoop. Het gaffelintje moet vasthouden worden. De staalkabels op een lier die moeten goed begeleid worden. De scheurlijn, hè? Die zult net want denk ik. Of hij doet het met bleerte handen. Nou, ze begeleiden de boel wel. Want ja, de was het echt net in de knoop hebben. Want dan, als de rest natuurlijk een wol omheen heeft en Do heeft het in de knoop en net, dan zien ze die natuurlijk al om die hinnen. Dat was net. En wat het extra moeilijk maakt, is dat zo'n scootje die heeft de tuig en de vak op een lier. Maar de kerst maar in het werk zetten, dan nemen ze dat. Dus als de tuig erbij draait, kerst niks maar de vak. Dus die vak zal ze maar de haan hijsen matten. Nou, we zijn benijd. Jens krijgt even, Sibo wist net helemaal hoe ze, als ze de finish. Dan ik nog voor die koerden, maar ik wie van hem wel op een routebespreking. En ja, ze kent ten alle tijden natuurlijk. En onder de wedstrijd beslissen waar ze de finish der lezen. Ja. Dus dat kan bij de tonnen. Nou, we gaan wel even dat er een soort argewage weer. Daar hebben we het misschien straks nog even over haar. Maar als de wien inderdaad zuidwest is en ze kennen het Grietmansrek, dat zie je hem nou achter de caravantjes hier van de Veenhoop. Die meesten kennen altijd zielen, maar welk waar, meestal 's nachts. Maar daar achter zien we nou het Grietmansrek. En daar, als ze die bezielen kennen, als ze net hoeven te cruisen, dan kennen ze daar op noemerfinish. En dat zou mooi wezen, want dat zou wel eerlijker wezen. Ja, dan hoeft minder meters te mooi zien, tenminste voor het achteraan. En dan wordt het eerlijker. Dan is hetzelfde aantal meters zielt. En dat maakt het nog wel een wat extra spanning, dat is die 14 mast. Want ja, dan wist net hoe het dat nog giet en wanneer dat nog finishen kan. Dus dat, Ondertussen zitten wij op 1 minuut van de start. We zien hier mooi alle 4 achter elkaar lezen. En nou worden even de spierballen in smaat. Mooi middel gaan of wat andere middeltjes om even in 1 keer die krachtexplosie. Want het maakt in 1 keer goed. En nou zien we toch dat de wind hier heel, heel flauw is. Hè? Ja. Er zit een soort vlagen in. De ene keer komt er weer wat meer. Nou, in een tactiekje zien we ik al dat ze die geek al wat overboord hingen haar. Ja. Dat is een beetje in je al wat meer dan de oren. Ja. Dat die snel als die wind erin komt al omheen kan. En ik al wind pakt. Het maakt het natuurlijk lastig. De wind komt van achteren. En normaal als het een tuur hijst, dan komt de wind van voren. Oeh, daar is de start. Jij even het tellen en dood drukst even het meterkiem. 3, 2, 1, start. Daar is het startschot. En hier zien we even naar de krachtexplosie. En dat zal straks een oor niet in het oer nemen van deze man. Want het hele tuig denk ik dat hij net iets niet in zit. Hij had er wel heel lang in de sportskwallen zitten. We zien het de H van Heerenveen. En die loopt vooraan. Fok is al omheen. Nou, Kevin, nee, de nok maakt ik omheen. Hè? En daarachterin, hier hebben we een mooi beeld. En er wordt een beetje peild. Nou al
misschien ik het liefst drukje Jan op die pijlstok. En nou ja, we zeiden Grauw had de tugel omheen. Dus wat had je indrukt? Ik zit op 34 seconden en dan liep het dat Grauw hem al omheen hier. Maar de rest, iedereen had hem nou al... En nou zullen we even, want hier kan gelijk altijd al wat situaties ontstaan. Hè? Ja. Daar had ik in de hele morgen, het denk ik al geit. Ja, die kiest voor een orenroute. En die beziekt het in één keer, dan komt die wien wel van de orenkant. Shirt die wat oors dan dat de oren zien had. De loert er alleen in je mandje en de giek al uitdrukken. Want ja, Tuur gaat te weinig druk om zelf nog in de vormsteen te gaan. Hè? Ja. Maar hier stiert nog net een soort win. Maar ze dreeuwen en ze weer voort. Ja. Heerenveen is een hoek al om. Het weer net de hele morgen erachter, maar het is Jenne Wout, denk ik, die er de horenkeuze maakt. De horenkeuze maakt. Ja. En Jirk. Nou, het zit wat doet lang waar, die heeft de vak wel los. Als je dan, dat is nou het moment, is dat als ze zielen, dan moet die vak ik weer goed op een lier. En dat, daar heb je alle handen bij nodig. Dan is het toch Jenne Wout die ik alweer het tuig weer aan de andere kant had. En toch jongen dat qua wien net gunstiger weer. Je is steek dat ze het stielkabel van de vak, dat raakt het helemaal in de knoop. Ja. Jongens, dat maar mag ze net. hadden er tijd voor nou, Ja. hè? Want die Fox, ze hadden hem gewoon al met de hand vast. Ja. Maar dat, maar deze wien ken het, maar dat even wat harder waait. Ah. Nee, dat was net. Er was die vak zo goed mogelijk volhouden. Want dan kan je zielen en dan kan je alvast meters maken. Maar we zijn los op de Veenhoop. Op de Wiede Ieën. De Gerben van Manen op het eerste plak is ik als eerste voort. Ja, te verwachten. Maar we zien nou nog geen grote verrassingen. De Jouwer kwam van een trekkende plakje, de Oeral thuis. En dan kan ik gelijk even zeggen dat ik juist zei dat dat scootje heel nul uit elkaar west had. Nou, dat is net zo. Het scootje had een nieuwe mast gekregen. En daar zien ze nou mooi. Er zijn zo'n scootjes die ontknikt binnen. Dit hier of vlieden hier. En dat zullen we het straks ik nog even hoe haar dat de knikkerij van de skippen. Maar daar je het jouwe net bij. Lemmer die stekt hem hier heel heeg op, want die wil niks futje aan. Die probeert zo dicht mogelijk langs de wal te zien. Want dan heeft de hest, ja, dan is baas. Dat was boven alle skippen uitkomen. Lauwert probeert het Jirik, die gaat al lang om Johannes heen. Maar ze moeten erom denken dat hun tuur natuurlijk net in de knoop raakt bij Johannes. Ze hebben zeker bij om te remmen. Ja, de jochste is die blauwe sek. Ja. En daar kan ze mooi remmen. Want ja, de mooiste maar net tussenstekkers zijn, dat er geen rond is. Nee. Maar Ljouwert profiteert je nou gelijk al van een vlaagje wat je over de wal komt. Maar daar vorm, daar zit geen gat. En Ljouwert die ligt je, ja, daar hebben we hem al. Even remmen. Het kan het, zeiden ze. Ja, de geek van Lauwert die komt krek voor de voorstaag van Johannes Fut. En ook en ze mooi die geek weer uitdrukken. En mooi zielen. Dus ze zetten de kraanlijnen er ook even in, hè, de Dirk. Ja, om te hijsen, ja. Dat hij wat heger door het skip van de oren heen gaat. En hij remt er ook wat terug. Ja, want voor hun zit het Snits. Wie zit daarvoor? Oh ja, Snits. Daar wil ze ik net op de kont uitzien natuurlijk. En als ze om het hoekje gaan, dan wil ze heeg aan de wien. En ze moeten net achter die kont van Snits zakje. Maar er is een oorskoets, wel dat Jenne Wout, die kiest een hele oren route. Die beziekt het onderin maar. Een prachtspektakel voor de meesten hier op de kant. Ze kennen haast een kaartje keerpje om mooi een route te varen. Hier lijkt het wel. Dat is maar het zal geen rondvaarttochtje worden, Joet. Al is de wienrichting, ja, daar is juist achter heel goed. Jenne Wout die gewoon vrije wienkiezen had. Als je nou zo stik bij de discussie natuurlijk om gaat, want San al in dat Heerenveen er nou uitlaait. Ja, dat wordt wel echt een hele kluif om daar weer bij te komen.
Wien helpt wat aan. Dat is wel mooi. Ja, dat liep het net gunstig voor Jenne Wout. Want Nee. je stiert wat minder wien. We zorgen het mooi de wienbaan en een beetje erbovenin wat zitten. Hieronder wat vlakker. En dan kan al die scootjes, waaronder het Ljouwerter scootje wat zo mooi onder de wal langs kroop, mooi snits. Ja, daar kan ze wel last van krijgen. Op is de concentratie bij Heerenveen aan boord. Want dat is een beetje het gevaar. Want net als je zo'n route hast, hè, het liep het zo makkelijk. Ja. Maar waar hij het ook de wind kan alle kanten nu draaien. Dus de mast concentreerd blijven. Ja, ziek je naar de Wien. Dan weet hij waar hij komt. Want de wien is het die vreun of als die vijand. Want hij komt uit alle hoeken zo en dan. En ik alle krachten, nou ja, alle krachten tussen Ien en Treien. Vliegen hier. Hier we de volle wien hier. Ja, hebben we net zield. Hebben we net zield. Nee. Ik die uitslag. Maar Sibo neemt het ik al op 2016. Douwe Visser van Snits startte op het 14e plak. Hier in de Zuidwestenwing. Een grandioze race. En eindig als eerste. En hij zei, ik moet er jongen even oer dreamen. Dan weet ik misschien wat ik al je die ha. Jenne Wout. Oh, dit is Drachten. Drachten, ik zeg Gerard Pietersma Ja, die zitten, zit maar die achterop, zit net ja. meer op Jenne Wout Nee. zelfs. Nou, wat skipper van Jenne Wout zit nou bij broer. Pietersma aan boord. Wat zijn als tweede starten? Of het dan oer ontknikte scootjes had. Dat scootje is wol trommeten flex deze winter en helemaal op Nijmen corsetten. De top 3 is nog zo als ze van de wal starten binnen. Achterin weer wat verhoringen west. Dat zullen we straks bij de eerste tonnenronding weten we het wis. Dit nemen ze wat carouselzielen. Zo, dan is te hopen dat die Wien Aasen wel wat draait. Dat je wel finishen kan in het Grietmansrak. Want dan kan er nog wat spanning in de wedstrijd komen. Oh, wat gebeurt er? Oh, valt mij. Het valt daar. De scoot wat door de achtergrond. Jenne Wout en Akkerum, ja. Ja, die komt weer De. leeg. In grauw, mooi elkaar in de street. In het voordeel van Akkerum beslist. Van de mooie uitspraak van de jury. Een lang lint dit wetter. Heel lang en heel snel. Dan nemen ze het de VDI, maar dat snap ik dan net. Smellen hier. Die heb ik, maar dan hadden ze de naambordjes misschien verwisseld. Mooi de oude veen op de achtergrond. Alles uitgroeven met de scheppen. De turf, het vingen. En dat waren in deze skippen vervierd. En nu zien ze hier in het wetter wat ze zelf groeven hebben. Nou, Sibo wilde er ook al wat bijgraven, maar dat was vroeger dan een echt zwoegen. Maar de kroorden
het veen in de scootjes laden en weer uitladen. Alles handwerk. En nou wordt er zelfs wedstrijd missield. En ontnota doet het veen dat het als allerbeste. Een heel lijn, hè? Ja. Ja. Ze zijn nou nog een paar 100 meter van de... Nou, bopperste ton, ik heb het net nemen. Dit is de vaargeul, deze tonnen. De reer en Grienen gaan niet mooi wedstrijd te mooi zien. Maar deze wel. Oranje tonnen mooi. Giele pet. Wordt om, weer omheen. En dan weer om nooit oranje. Ja, het klinkt al een beetje. Ja. Wat vind je er nou van? Nou, het is zo jammer dat op deze manier de kerst als skippers zijn als koetsje kerst niks uitvinden. Want dit worst wel inhalen, maar dat zit er haast net in. Of er moet iets gebeuren aan boord, dat zijn we de gang kwijtraait. En dat is er heen kerst. Maar nou, in een cruiserak zie ik ze beide naar de koers. En dan kerst wat proberen. Maar ja, de commissie kende ik niet aan. Nee, dat is weer. Maar daar best Ian natuurlijk een zwager uit een verneemd laag. Ja. Maar scrossen deze wedstrijden op dit wetter? Nee, die hebt erbij. Nou, was kijk, de geschiedenis is dat deze scooters je vroeger als vrachtschip voerden om deze gebieden, om de turf en veenwoud te helpen. Ja, dit jij erbij. Je mag wel zien en je mag wat met waan. En nou zie ik gelijk al een eens keer actie. Want dan zien ze wel altijd achter elkaar rondzielen. Maar dat heb ik al gezegd, dat zult nooit helemaal worden. Het veen stekt hem wat heger op, maar wat zijn nog heger? Ja. En kan die dan bij zijn dreeuwvermogen boppen het tuig van het veen komen als had het veen op die de gang erin. Ja, ja. Maar dan dreuwen ze toch weer dicht in elkaar rond, hè? Ja. En zo zullen er toch nog wel wat barren. Maar het veen houdt zijn positie, maar het is gewoon nog boord aan boord. Mooi. Of boord aan boord is het correct net, maar vlak daarachter wat zijn. Wat voor power kan Klaas van der Meulen uitzien? Wat zijn er? Nee, wat zijn er scootjes? Even het maar even nemen. Helje. Ze stekken heeg op achter die tonnen. Om maar weer die koppositie te behouden. Dat er niemand door hun heen kan. De top 3. Het veen wat zijn helemaal geen verhoring. Zo bij ze starten. Drachten ik op het 4e plakje starten. En als 4e om de tonnen. Dan hebben we de Zuidwesthoeken. Ik op het plakje 5 starten en als 5 domme tonnen. En dat geldt ik voor de lemmer die nou oer stuurwoord voortzet. Daarachter zit al een paar scootjes aardig dicht bij elkaar. En hoe dreig is het enkel om met zulke lichte omstandigheden te varen? Ja, het komt op het zielen komt het sap precies. Het skip moet in evenwicht wijzen en de meesten moeten de goede dingen op de goede momenten doen. Het is een teamsport en je doet het machinaal. Dat is zeker maar licht waar kan je eigenlijk geen fouten permitteren. En helemaal niet zo'n wedstrijd als dit. Als bijvoorbeeld even net opleest mooi het zwut en het zwut raakt de groen, dan rennen ze zo die hinnen. Het is wel... En de kans is groter, hè, met lichtwater. Als het even allerlei best, omdat er weinig druk op alles zit. Ja, we zullen er ook rekenen maar lichtwater daarop. Dus als skip het natuurlijk massa. En om zo'n massa weer in beweging te krijgen, dat is wel... dat doet het gewoon even. Hoe oud wie is het met die eerste scootjewedstrijd? Nou, Willem, dat is mijn broer. Skipper van het Lauwerte Scootje. Die begon in 2012 met Sielen in de IFK's. En nou, wie mooi wist om het skip te bezennen. Toen zei hij, nou Anke, ik zie je eigenlijk nog een pijlster. Was toch mooi?
Dus zo ben ik begonnen en toen wie ik Santje. Santje. Ja. En mooi pijlen begonnen. Dus Ja. Net als in de SKS, in de Roef, Nee. de Ranja. Nee, ik heb nog een zus die een jaar ouder als mij is en we wisselden het ouw. De ene ging bij Heid aan boord en de andere bij Willem aan boord. Want het jaar later begon mijn Heid in de IFK's werd te zien. En dan gingen we ombeurt een wisseling van scootje. En uiteindelijk ben ik bij Willem plakken bleu, want die had de hele matenploeg aan boord. Dus dat was altijd wel gezellig. En plakkenbloemen, dat zei mij, dat best mooi moe ik naar de SKS. Ja, uiteindelijk wel. Ja, ik ben vaste bemanning worden bij hem bij de IFK's en uiteindelijk vaste bemanning bij de SK's. En wat wie het eerste jaar? Dat 2000 Santjen, dus 2000 Willem in de SKS kwam. Ja. Ja, we hebben 4 keer emotionaal in de IFK's zilt. En nou SKS. En eerste speelster, en ik dat ik al bij het onderliek. Wat voor functies had je nog meer aan? Ja, nou die twee. Ik ben eerst heb ik altijd peild. En op een gegeven moment kwam er een plakje vrij op middendek bij het onderliek. En dan mocht ik daar zitten. Ja, weet je wat het is? Het is best wel een zwiere sport. Dus dat je daar als vrouw aan boord zit. Ik wie altijd de enigste vrouw. Nou, het lauwt nog een Famke aan boord, Femke. Maar het is gewoon hartstikke een zwiere sport. Dus ik kan wel aan de scoort zitten wollen, maar nee, dat wordt hem net. Nou, daar is mij ik net vervregen, Nee. hè? Want dat ben kerels. Dan zie ik die Ja. boppenjerms, nou, dan denk ik, jongen. Ja. En dan de trim. Ja. Dat weer die functie, hè? Daar rond het Chelsea draaien. Klopt, er Daar, zit een leek op het middendek, of op een geek. En dat leek, daar zit een kabel naar achteren. Ja. Dat zoals je nou ik mooi in beeld. Daar zit het tuur aan vast. En ze je nou wat rommer varen en dan zet ze het tuur wat holler. Hè? Ja, dat moesten we nou nevens de wien zetten. Want als de wien erin komt, dan was hem wat vlakker draaien dat hij er ook mooi weer uitkent. Dan was die wien net vast zetten in de tuur. Dat moet er mooi uitkennen. En de trim, is dat, doet dat heel dan naar je eigen inzicht? Of krijg ik informatie van de skipper of van de adviseur? Ja, toen ik begon, toen had ik altijd wel een heel soort hulp van de orenmiddendekkers. En op een gegeven moment kun je dat zelf wel inschatten. Op het middendek viel je de vlaag en ik heel mooi aankom. Dus daar reageer je dan ik op. Maar het is ik wel een samenspraak. Want de skipper zei het van het met vlakker of het met hollen, dan doe je dat ik. Want uiteindelijk kan Willem, die het roerbeet het beste vernemen. Wat het mooie skip doet. En het is secondenwerk. Dus het ene moment kan het goed staan en een seconde later kan het weer oors staan. Want ja, de wien verloor het ik maar een seconde. De scootjes, meestal staan gewoon al hier om het tonnen heen. En we hebben ze al even neemt om te mij de lemmer op het zondeplak. Akkerum, daar ben ik starten. 8 januari, die zeggen we wat manoeuvres uithellen. Maar had er niks mee doen, maar had er ook niks verlen. Jochen Grauw, ik op dat plak starten. Maar die is wel in de slag, maar januari nou in het hele winserek. Dan komt Snits, ik zie startplak. En dan hebben we Ljouwert. En die zit op een halve plak. En die is van het 14e plak. Die is 3 plakken op schoot. En Langwar zit daarachter. Die is dus de inheller Ljouwert. En dan Huzem. En die is de Jouwer voorbij gong. En de Jouwer zielt heel de achterom. En die is een beetje slachtoffer van deze inhelrace van Oren Skippen. En het lijkt ik wel dat ze er geen gong in haar. Nee. Het is een manoeuvre west, die wij net zien haar. En daar had je net alle functies zoals het daar best, daar best geschikt voor als die hele zwiere krachten. Maar skipper, had je er nog ambities in? Nee, dat heb ik net. Ik heb wel een keer met Loutse scootje amateurzielen mocht. En, het waaide heel hut toen. Toen waaide het gigantisch hut, maar ik hier gelukkig mijn huid mooi.
Dus, En die heeft net gauw, had ik het Nee. zien. het ging mal, maar dat wie een machtig mooie wedstrijd. En die hebben beide wedstrijden hebben woen van die dag. En dat vond ik superleuk om te doen. Maar ja, ik vind het ik machtig mooi om op dat middendek te zitten en het spul er mooi bij te zetten. Dus voor nu heb ik die ambities nog net. Maar ja, je is nooit. Nee, dat Je maakt weet het net. Het zo mooi. Nevens het reglement van SKS is het net uitsluiten. Nee. Dat heb ik vernaam. Dus de mooiste. Dus het is mogelijk. En nou, dat is het vanzelf nog hartstikke jong. Dus, Maar als je in de IFKS hebben ze het wel. Daar hebben ze wel vrouwelijke skippers. Die hebben ze en die hebben ze Han. Dus ja, dat zou in de SKS zeker mooi wezen dat gebeurt. Akrum, die woon joert het protest. Dat zowel Jenne Woord als de hele man, het zit hem hier. Dus die zitten hier wat fleuriger op dek. En Pieter Meter luidt even uit hoe de regels bij de SKS in elkaar stekken. Ja, dus, SKS heeft zijn eigen reglement. En dat is natuurlijk uniek in de verraad. En de verslaggevers zitten heel vaak bij de IFKS blijkbaar. En die denken aan het witte boekje. En het witte boekje hadden ze inderdaad een standpunt gehad. Maar de SKS is toch wat anders. En onze insteek is bij de halve maan om daarachter te blijven. En dan lost de halve maan ons probleem op. Want die zit mooi boven de rest van de schepen. Maar Irene Wouter die gaat loeven, terwijl mijn mast al voorbij zijn roef is geweest. Heeft geen loevenrecht meer. En vaart mij aan. En daardoor zitten wij in een positie dat we niet meer kunnen sturen. En gezamenlijk varen wij daarna op halve maan. Ja, en dan is het reglement heel duidelijk. Loevenrecht heb je niet meer. Je moet gehoor geven aan stoppen met loeven en vrijvaren. En het enige wat je kan doen is protesteren. En Irene Wouter heeft hem omhoog gezet en heeft mij aangevaren. Dus dan lijkt het op het commentaar heel duidelijk van Akrum, wat doe je nou? Je vaart zomaar halve maan aan. Maar er staat meer achter het hele spelletje. Dus ik had de Eelk al even beetgepakt. Die zei, mooi verslag van die. Maar ik zei, het klopt niet. Wat doet Akrum? Nee, het was niet Akrum's schuld. Dit was Irene Wouters schuld. Maar het verschil zit hem dus in de regels dat alle zielwedstrijden zield worden. Nemen ze het witte boekje, alleen de SKS heeft zijn eigen regels. Ja, het is zijn eigen reglement. Ja, en die moet je dan die moet je toepassen. En dan kan je wel denken van het witte boekje, maar dat telt hier niet. En dan is het vaak anders. Wel jammer, want niet één van de partijen heeft hier wat aan. Ik werd ook ontzettend sneu voor de halve maan, want die is toch wel de kind van de rekeningen. Want ja, die gaat helemaal uit de mooie positie weg. Ik vind het ook sneu voor ons, want wij zaten ook heel mooi bij. En eigenlijk ben er geen winnaars, alleen maar verliezers. Dat wie Pieter Meter, ja, en die lies mij even de les. En inderdaad, het witte boekje, dat hakken dan net bij. Maar daar ben je gewoon de wedstrijdregels. Dat zit in je, dat zit bij hun niet in. Want dan moest in een split second beslissen welke situatie wat. Jim Hinniken, in die goede regels koe aan boord. Die uit de holle, steeds met de jongens van Dreemde. Ja, zeker. Wij hebben mensen aan boord die dat weten. Daar ben ik wel, het reglementenboek luid ik altijd aan boord om het nog even te checken. Maar eigenlijk moest er geen tijd voor. Altijd situaties zich voor dat Maas kon reageren. Als skipper en als adviseur moest dat uit de holle weten. En anticiperen. En en dan is het altijd natuurlijk nog, want er is bewijslest. Hè. De meesten zeggen dit altijd wel zien, maar dat is nog natuurlijk een hele discipline op zich. Hè. De regelkennis. En dan moest het ik bewijzen kennen nog. Ja. En moest het nog uitlezen kennen. Nou, het is wurg mooi is ik beeldenbroeken. Ja. Hè. Dat is voor de Wolsa eerlijk. Hè. We nemen het maar even de VAR. Hè. Ja. Die hebben wij nou hier ik bij deze keer. En de jury had besloten inderdaad dat de Akrum in Glikstier, Jennewoord, kregen de 14 punten. Dan bied ik nog een protest van de hele maand in Akrum. En daarvan was zo, Akrum, de wikst van in de hele maand, de wikst van in lijn al, de zwabberst een beetje, zeg maar. En daar terug koe Akrum daar net ontwikken. Dus Akrum is spekkeper. Ja. Ondertussen zuren we van alles op het wetterbaan. Ja, er is een ploegje in het midden die het wat heger op de maar opzocht. Maar die zitten nou ik maar de ploeg die alweer om de tonnen is. En dan is de regel... Maar Willem Zwaar is ontziekje, hè? Hij beziekt hem even boppersnits te krijgen dan er weer onder. Maar we zeggen dat Jappie Visser, die op grauw ik al
fantastisch goed zielde. Ja, als je ze hebben de putserik nog achter om te remmen. Want ja, inhel je is wat, maar dan moet je vervolgens ook wel de ronde weer hebben. Zo mag je natuurlijk wel weer oploeven. En als er in achter die zit en door rondst de tonden wat erom, Ja. dan best hij niet een soort plakjes kwijt. Hè. Daar is je het, denk ik, de wedstrijd of plakjes te winnen. Hè, Ja. bij de tonnenrondingen. Ja, Snits die remt remmen. ik al, ja. Ja, dan moet je wel de ronde hebben om die tonnen goed te ronden. En dan moet je net de volle gang hebben. Dus dat doen ze slim, dat doen ze tactisch. Nou zeggen we toch dat het vingen een lietsgatje slaat mooi wordt zijn. Een 80 meter. Of jouw skipslengtes, dat is mooi, want als er de hele tijd, als het loskomen kerst, dan, ja, dan hoeft het net meer achterom te zien haast. Nee, maar het voor het wezen. Ja. En hier gaat het ontnauwt daar alle hier nog goed. De lemmer. Wat Akrem. Moet je naar water achter. Iedereen, of dat is grauw erachter, denk ik. Ja, Onder dat is ook gele de reden kopje. dat ze wel remmen. Want ze moeten elkaar net rijden. Want je daar te dicht op zitten, dan ronden je die tonnen net meer mooi. Want dan geven we straks even een ziekje naar Jenne Woord. Want die liet het je wel een paar plakken verschieten te hebben. Die is nog net in beeld. Akrem om het tonnen. Daarachter Grauw. Grauw is een plakje op schoot. Die is 2 plakjes op schoot, want die is Snits ik voorbij. Grauw, de regerend kampioen, de nummerien van Grauw zelfs op een thuiswetter. Is hier ik weer fantastisch aan het zielen. En daarachter zien we Jenne Woord. Ja, die is echt een wortelplakken kwijtrekken. Want Ljouwert is Jenne Woord ik alles voorbij. Ljouwert nou op het ziende plak. Jenne Woord, Olfde. Neem het Joet al hier maar even op. Welk plakje zou er komen? Dat is 14e plak kwam Ljouwert waai. En ja, Jenne Woord die startte op het 8e plak. En het wordt nou op een 11e plak. Oh, wat is het licht waar. Voor als een skip dan weer op gong haast. Als je hem te verdedigen, hij ze achter die tonnen, stekken zich al heeg op aan de wien. Dus daarmee hij ze de turen ik weer net zo snel voor mijn wien. Dus het wordt het even voordat het alweer weer op gang is. Zoals je nou mooi beeld dat die eerste skip en die hoor ik al wel. Maar Grauw die begint wat te kniepen en die verdedigt op Snits. Die wil hem er net boven, hè? En Wiels de laatste scootjes nog onderwijs binnen Huzum en de Jouwer. Naar de tonnen zitten deze scootjes Grauw, Snits en Ljouwert alweer in het volgende rak. De pechvogel van Juster. De hele mannen. Lodewijk Meter. Prachtige wedstrijd weer hier ontzien. Ja, en toen we hadden bij ons jongen water op het helmhout rekken. En rekken de stuur lezen. Een pirouetje. En de tonnen missen. En opnieuw beginnen. Dit is ik weer een nadeel van Langwaar. Die hel de wien uit de turen waai.
Wat zijn rent nou weer maar een aardig gonkje in op het veen. Wat zijn had hem, ja, we weten het nog net helemaal van het schip. We zeggen hem natuurlijk op grauw. Ik wil goed zien, de uitslag, ja, oké, maar we weten nog net hoe het dat schip kennen. Dat zal Klaas van der Meulen zelfs ik nog net helemaal weten. Maar dat gaat best. Hij ploegen mooi dicht achter Heerenveen. Want achter wat zijn is wel weer een godslijn. Mooi de hele mannen. Het lijkt het alsof er even wat minder wien is nou. Hij is het even wat moeilijker al, hè? Die Huizen die probeert de tonnen te ronden en daar komt ik net echt gang in. Hele mannen, het orenscootje van Drachten. Het Philips-scootje zoals het wil nemen. Het is de wedstrijd wel van het Drachtsterscootje. Commissie de Veenhoop Drachten. Wat je de wedstrijd organiseert. En nou, Dobie strekt bij op de routebespreking. Ja. En het is altijd bijzonder dat er dan op het dag zelfs altijd nog weer discussie ontstaat. Ja, en dat, ja, ergens is dit wel wel logisch. Dit is gewoon moeilijk wetter. En Joet stiet er ik een wien wat het nog even extra moeilijk maakt. Ja, je moet het wel organiseren en je moet het wel bepalen. En zeker mooi aan wal staat. De eerste die zat er maar eens wezen en de laatste net maar eens. En morgen is het weer andersom. Maar, Ja. maar dat weten ze toch? Ik bedoel, Ja. skippers toch ik. Ik bedoel, hun huid, hun pakers, alles dat vind je er al doen. Ik bedoel, maak je er dan nog een discussie over op de dag zelf? Tuurlijk, want dit is je kampioenschap. Je strijdt ervoor en je gaat ervoor. En ja, je vecht ervoor. Ja, maar dat is duidelijk. Maar op het dag zelfs nog regels verrooien? Nee, dat mag eigenlijk net. Dat is het toch wel... Nee. En de discussie wie erover, het is een beetje lastig uit te lezen, maar ze starten dus op nummer, dus ze achter elkaar om. Nou, is Grietmans rek bezield, dat is het plak waar ze starten. Dan kunnen ze er mooi inzielen en dan met de nummer 1 naar het laatste plakje. Hè? Dan wordt het bordje omdraaid en de nummer 4 op het eerste startnummer. Hè? En dan gaan ze alle hier dezelfde afstand zielt. Ja. Is het nou zo bijvoorbeeld als Drachten just achter de hele mannen en ze finishen bij de ton, dan maakt het dan eens niet uit als er vlak achter zit of dat het honderden meter sneller zielt hast omdat er een heel groot gat achter die zit. Nee. En dan hast in feite volle sneller zielt, maar als je hem net inhellen hast, dan wordt het plakje toch west finished. Ja, en dat maakt het natuurlijk Hak het duidelijk uitlijn voor de Lakers net. Ik hoop het. Ik hoop dat duidelijk is voor de meesten. Want eigenlijk is natuurlijk 6 scootjes ongeveer, nou wat zal het wezen, gemiddeld zo'n 20 meter. Dat betekent dat die laatste zo'n 260 meter, nou ja, en dan nog het sleeptouw erbij, pak een beetje 100 meter extra zielemaat. Ja, dat is gewoon oneerlijk. Ja. Nou, dat is hetzelfde en als ze op noemen, dan had ze precies die 350 meter ziel. Maar stel als het op bij de boei finish, dan kerst wel nou die 350 meter best wel hudder zielt haar. Maar als het er net voorbij bent, dan alsnog gewoon dat plakje. Ja, en dan zou het allereerlijkste wijze als ze de finish erin lezen. Ja. Dat nummer 14, ik 400 meter jij finishen. Mooi. Maar bij de Olympische Spelen doen ze dat toch ik, dat ze 400 meter draven. Dan draven ze alle 400 meter. En net de ien het zien en de oren 400. Maar ja, dat is moeilijk. Op dit wetter is dat gewoon volle moeilijker om dat te organiseren. Omdat je zit er met die Grietmans raak. Maar ja. Ze maakt het van het winter er maar even over wat de eerlijkste is. Want, ja. Dat kun je dus, zoals we zo net op het dag zelfs nog. Want dan zullen hoor altijd weer zeggen, ja, nee, ik wil het toch zo. De eerste 2 zeggen we alweer om de tonnen draaien. Vinger op kop. En Klaas van der Meulen, mooie Klaas van der Meulen. Je houdt nog goed partij. Voor het
snelle scootje van het veen. Die zitten mooi on een lijntje met elkaar. En dan is er al een aardig gatjeslijn. En dat gatje, dat zit tussen wat zijn en de hele mannen. Die ik weer mooi shield, hè? Ja. Hier is nou ik even krijg even iets meer winst had het nou lieken. Want deze scootjes die kan mooi in een gankje de tonnen ronden. En op het oren werd het laatste scootje de krek omheen de ging lieken. Het alsof het even wat minder wordt. Dus het is wat vlagerig, joh. En dan zal het straks ik nog wel eens even goed nadenken wijzen als het in de achteraan komt. Want dat zal Greef Barre hast, dat de noemerien hast de noemerlijsters inhelling jit. Ja. Of bij tonrondingen het zien komt. Ja. Ja, dan mag je de kopper ik nog weer bij haar. Klopt. De Grutte Grienen. Dat is de bijnaam van de Twagenbroeders uit Langwaar. Mooi. Skipper Harmen Brouwer. En die zit ergens achterom. Drachten op Thuiswetter. Als vierde om de ton. En daar zien we mooi dat er weer even wat in de trim verloren wordt. En nou is de wien toch al wat oors, hè? Want je ziet toch dat ze naar dit rakje de scoort nog volle strakker had dan. Ja. Dus er zit wat verhoring in de wien. Ja. Er is ik even, krijg even iets meer wien. En de skippers die sjoggen net die mooie droombeelden. Die wijzen nou naar haar of je de camera heeg in de mast. Op de Batavier. Dus man die daar in het bakje hing. Die prachtige beeldmaatje kennen. En wij zien dan heel mooi de rimpelingen op het wetter. Hè. En ik de vlaktes. Nou liep het wel overal een beetje dezelfde omstandigheden. Maar als het hier een beetje bij de wal just. En daar zit weer wat een wienwakje. Ja. Zoals ze dat dan nemen. Daar is de wien even stil. En we hebben ik camera's. Deun op het wetter. Nou, het ligt het haast onder wetter hier. Hè. En mooi. Die prachtige lof hier op achtergrond. De scootjes. Nou, ja. Nou maar te doeken. Onze cameraman. En zo op de Maarsiels waar het rom is, dan krijg je zo die rimpelingen van oude scootjes. Ik wil zien en dan zie je ze dan ik nou in een cruiserak. Maar als dat het no is, dan krijg je die vlagen wel zien. Maar vaak wist het dan al lang net. Omdat het heel windzielst. Dus dat maakt het ook wel wat moeilijker om de vlagen te zien. Je wordt voor de meesten aan boord. En bij zo'n beetje wien is het heel wichtig om een hele mooie, grutte, lange draai te maken. Ja. Dat is net het roer de heeks achter zes. Dat in feite dat hij op zijn eigen gewicht eigenlijk. Ja, nee, dat remt. Dat remt alleen nog maar als het roer dwars achter heeft. En je binnen zwemmen super belangrijk, want het is hier rond je wetter. Dus degene die het peilen, die heeft een hele belangrijke functie. Dat zwet mij absoluut net de groen ruitje, want het remt. Hier zullen we het. Ja, een dit is beetje een meer omheen. stag. De pijlen zitten al aan de andere kant. En dat is het scootje van Grauw wat om de tonnen heen gaat. En dan nemen we de eerste scootjes maar even op. Die weer om deze derde tonronding heen kan binnen. En dat is in het vingen. 12 wat zijn, 3 hele mannen, 4 drachten, 5 staren. Die houdt goed staan. En 6 lemmer, 6 Grauw. En hier zullen we Pieter Meter. Mooi, het akkerme scootje.
En Pieter die kreeg een mooi vlaagje en die stekt hem voor mij krijg wat heger op. Ik ben benieuwd hoe dat daar nu komt bij die tonnen. Ja, pijlers. Dit is mijn neefke. Dit is die neef. Er zijn wel meer familie vandaag ergens hier rondheen, joh. Net. En dat is de zongen van Willem? Ja. Ja, ze gaat dat hè, in die skippersfamilie. Ja. Dan gaat de familie mooi. Er zitten nog meer familie on boord. Bij u bij Lauwert. Ja? Nee, dat is Willem en Riemer dan. Willem en Riemer. Ja. Hier hebben. En de broer van Riemer stiet al kleer. Die wil ik heel graag, maar die is nog wat jong. En is er een leeftijdsgrens? Dat is dan boord meest. Mag je het zelfs bepalen? Of is er wat in het SKS-reglement? Nee, voor mij net. Net als ik weet in ieder geval. Maar ze zeggen van nou een vuurtje zegtje dat het wel... dat pijlen dat is ik nog wel redelijk zwier. Dus daar moest ik wel wat kracht voor hebben. En soms, concentratie. Ja, dat maat ik. En de mais wil je zoals we mooi kennen in de roef. Maar ja, dus als het aan het zielen bent, dan moest ik net... Want dan ben je natuurlijk nog bij en dan moet je net op de baan letten. Je bent aan het zielen. Dus zo moet ze zichzelf ook redden kennen. Ja, nou toch weer familie haar en broer Willem Zware van Anke. Ja, die had ik het hele skip over de kop gaan. Trodden midden, ontknikken zoals we het nemen. Alles nij, zelfs dan pist nije zwudden die in het hak lezen. Maar ook in de bemanning is het in een oor verloren. Hij had Jens Jongsma als adviseur aan boord en ja, hij vertelt even waarom. Nou, dat is een heel plan geweest. Jens wie altijd natuurlijk maar een man van brouweronderwijs. En ja, daar stapte hij toen mooi. En ja, ik heb van het winter een parteerke met hem gehad. Een beetje verteld dat wij al even van plan waren. Nou, daar hebben we juist wat te zijn, dat wij echt alles wel beter gaan hebben. En daar was Jens ook wel heel enthousiast van. Dus ik zei, nou, en eigenlijk kan ik tijd er ook wel bij bruiken. En mijn adviseur Abele die houdt op, die weer zondag worden. Dus die vond dat wel tiert. Dus ja, dan hier kwam een plakje vrij. Ja. Dus Jens die zit nou naast die, maar is hij alleen nog adviseur of dochter volle meer? Nou, ik ben altijd iemand die graag alles zelf aan mooi. En Jens zit in het voorseizoen dus Timmy Sein. Willem dat doet een hele hoop, dan is wat minder dwan en wat meer om mij wil litten. Dus Jens die doet nou de turen, die zet erop. Die maakt het zeker, dus dat is makkelijk. Hoek ik net om te twijfelen. En die regelt de trim gewoon aan boord. En ik kan gewoon lekker sturen en hij vertelt me de baan. En daar vinden we elkaar hartstikke mooi in. Ja. Je bent meer een tandem worden. Ja, zeker. Just de Reek zei hij, ja Willem, kerst dit van over de kerst dat van. Ik zei net zo ouwe hoeren, maak je beslissing en dat door. Dat heb ik hem één keer verteld onder de wedstrijd en toen hier die lekker vrij baan. En dat is wel makkelijk, hè. Je houdt een hele hoop rust. Adviseur wie Abele is er dus nou net meer bij. Er mist nog een, Anke, een zus. Die zit nou buis. Ja, nou goeie ruil toch? Ja, Anke had nog iets in kregen, dus die had één hier zijn bed ook al kregen van mij. En dan, ja, misschien wat er volgende hier weer gebeurt. Maar die... Ja, als ze voldocht dan bloedt ze buis, hè? Ja, nou ja, meestal is het samen, maar vooral als je die baan krijgt, krijgen ze er een peer, hè? Dus dan ben je zo'n peer hier kwijt. En dan, ja, shit wel je. Nee, hartstikke leuk dat ze dat doet. Dus, Ja, Anke, hij ruilt die samen even in. Ja. Nee, mooi. Oh, mooi zo is het dan. Ja. Oh, je had de grip voor aan. Ja, ja. Nee, maar dat is zo dat je dan... nou, ik krijg zelf een liedje krijgen. Dan dit hier even net zien. Maar ik hier het zien Willem zijn voor Willem... het wordt hem volgend hier even net. En toen zei hij mij... nou, dit ontslag is net akkoord. Dan kies me maar op de lijst als reservebemanning. Dus hij won me nog net kwijt. Dat is ik wel weer een mooi teken. Ja, ondertussen zeggen wij, ik wil even naar wat er nou eens in commentaar al je Fred, want het lijkt wel dat er wel wat in de kniepenkamer is. Zie je het vlak achter Snits.
En maken er wat een eigen slag mee hebben. Maar oh nee, de Ljouwert zit er. Ja. Er zit iemand die had de bakboord. Ja, dan maar even zien wat is het. Ja, wie is dat? Want Dan Snit altijd- zit er in de buurt. Maar... Is dat Lemmer? Nee. Dat- We zullen het zo zien. Ja, dat is moeilijk om te zien. Die had even denk- een orenkoers gekozen, maar de wien is ik weer even iets aanhellen. Dus dan Als het is lang war. probeer je zit ik weer wat. We zullen het zo zien. Ja. Het is natuurlijk een risico wat je onderin maar die slag pakken. Maar soms pakt het ik gewoon goed uit. En je zal ik wat uitvinden, maar dat lijkt het mij. Hè? Ja. Ja. Voor mij is dat lang waar die het eronder in wordt. Langwaar, ja, die zit er. Even zien. Snits. Ljouwert zit er nog voor. Het zien in de plak. En nou Drachten. Alweer om het tonneren bij de Veenhoop. Ja, en dan kabbelen ze al hier rustig op de tonnen. Ja, je zit net zo vol in. Hè. We zeggen net een grote verhoringen in de start. Wie het even dat we zeggen dat er wat verschoningen werden. Ja, en toch zul je ook wel dat er ontstaan hier en daar wel wat grotere gaten. De wien liep het nou wel weer wat meer. Lijkt het wat constanter. En de heer Damrère. De Zuidwesthoek. Juster als laatste eindigen op, of Juster op grauw. Maar ja, totdat er 2 scootjes het maximale aantal wedstrijdpunten oproen door een protest. Ja, dan hier ze automatisch een paar plakjes omheen. En ben ze uiteindelijk op het 12e plak eindigen.
dat is zonde. Wist dat je dan op 12 en 12 punten. Eigenlijk wil je deze eerste 3 wedstrijden. Grauw, Veenhoop, Jennewoud, maar zo min mogelijk punten verder. Want ja, is dan weer op het ronde wetten binnen. Het Veen. Sietse Brouwer. Mooi de zwarte wimpel, Bob in top. En Soer Heide en Joert. Zien daar zegen opdragen kennen. Voor degene die is het hele ziel van mij nemen zeel. Hoi Pieter. Wat zijn? Dat mooi. Op een tweede plak. Een Gotchi is toch wat groter geworden. Nou een 128 meter, 130 meter. En dan nemen we dit. Zullen we maar even op. Ingen het Veen. 2 wat zijn. En op het derde plak. Ja, we moeten weer even ziekje. Dat is de hele mannen zelfs. De loert erin. En dan net naar de andere kant, maar even een beetje. Het is de loert net. Het is een stok, hè, een losse stok. Ja, ze keren die vak uit, zodat die vak de wien die er vangt ik weer los laten kan. Ja, dit is gewoon heel verschillend als dat je op Iben beter ziet. Dan is er een kruisraak en dan zie je aan de wien en dit zijn heel wiense raken. Waarschijnlijk hebben de meeste scootjes natuurlijk niks zoveel mogelijk modelier heeg opdraait. Zo heeg mogelijk om zo vol mogelijk wien te vangen. Dus alle vlagen die te binnen, die proberen ze maar te vangen. Hier zoals dat ik om mijn tonnen heen naar de vakbak. Om zo snel mogelijk maar weer het scootje op gang te krijgen. Proberen je wel wat. Hier is er nog van alles aan de hand. Wauw, het is er bij tussendoken. De fok. Ja, hier is een profiteert Jennewoord, ligt er weer van. Ja. Want die kan snel iets horen. Die steekt hem even op. Lezen al deze scootjes gewoon even stil. Ik ga net helemaal zien wat er gebeurd is. Maar Snit die looide nog voor. Ben ze er bij tussen ging of? Nou ja. Hier mooi pakt Lauw het wel weer een plakje. Een plakje. Maar Jennewoord, die Kaamse krijgt ik min uit die start wel verleden nog plakjes. En dit is, je wordt echt Snits even het slachtoffer. Want ik, Jennewoord, liek het oer Snits in het ziel. Als hij maar krijgt op die weer de win krijgen, maar de camera standpunt draait ik nog een beetje, maar het lijkt toch echt dat Jennewoord ik oer Snits in get. En wat dan slim is dat Jennewoord hem een liet beetje vallen let op Snits. Dan vangt hij helemaal de win uit zijn tuigen en dan vaart hij er wel oer in. Jennewoord begint al wat del te houden. Ja, hier gaat Jennewoord voorbij. En dan is het aan Jappie om rustig te bloeien. En trots te zien. Ging gekke dingen te doen. Hij heeft mist wat er gebeurd is bij die tonnen. Maar ja, ik even net goed op beeld. Maar het lijkt erop dat Leeuw het binnen trost. Ja. En ja, op die de win krijgen. En Jennewoord die stoten er op aan de buitenkant omheen. Hè? Ja. Waar er heel nog geen les van had, is het Veen.
die komt nou alweer om de tonnen heen. Nog heel tijd mooi in achtervolging wat het zijn. En daarachter, ik mooi vloothorend, de hele mannen. En die zult de bittere smaak van Grauw. Ik wil even voortspelen willen maaien. Nou, overwinning, ja, vanzelfs ken. Maar net hoe die hinnensilelitten gewoon in plakje houden is ik al heel wat in deze wedstrijd. Ja, dat is misschien al wat moeilijkste. Want aan de ene kant aanvallen is moeilijk in deze wedstrijd. Maar je zal toch echt verdedigen, Matten. Want dat je net oplet uit je zo'n tonnenronde. Dan vliegen ze dus binnen terug en om je heen. En dan moet je wel goede keuzes maken. Grauw had ik een mooi vlaagje te pakken. En zielt op het zondeplakje. Snits het slachtoffer en just ik liek dat hij dan. Ja, dan moest ik weer opnieuw op gang komen als je na alle wien uit in tuur wel helpt. Ja. Oh, en dat is zo frustrerend dat je dan aan boord zit en ze beginnen om je heen en ze alle keer de gang en jij zelf net de gang. Ja, rustig bloeien, maar dat is dan wel heel moeilijk. En Willem, wat is dat voor skipper? Hoe rustig is hij dan op dat stuit? Nou, hij is hier een stuk rustiger worden. Omdat hij natuurlijk steeds meer ervaring opdoet. Maar nou ja, je kent de zwaar zal ik wel een beetje natuurlijk. Het zit net in de aard om rustig te blijven. Nee. Ja, dat is frustrerend. En dat maai ik echt heus wel even uit op zo'n moment. Maar je hebt er niks aan. Dus op een gegeven moment, moest de kopperik weer bij je hebben en moest er ik nog even vergeten. Maar om je dan even te utteren, ja, dat doe je vaak zo eventjes. Maar dat is wel, doorzijds ervaring. En als het vaker dus mooi maken haast, dat hij nou wel wat rustiger is in het zien dan is in het begin. Absoluut. Ja. En dat is ook de keuze. Hè. Als je begint te zielen, dan kan het soms even misgaan. En dan rijdt je 2 plakjes kwijt. Maar je kan ze ik zou weer ompakken. Want het kwartje kan ik de oorkant opvallen. Dus de wedstrijd is nog net die. Het speeltje is nog net spelen. Er zit nog wel van alles in. Dus als er dan een situatie zich voordoet, dan moet je verder. En het is juist sneu wie het Huzum toch? Die het, wat een min start hier, die het even op nij starten en die het uiteindelijk ik nog aardig wat inhellen. Ja. Jorgen de plakje zielt er ondertussen Ljouwert. Aardig wat inhellen. En maar Grauw is ik aardig van het inhellen volgens mij, net. Grauw die die loopt op een zandenplak. En het komt van een Jorgende. Ja, nou, die had. Het is ontnota Willem die Willem Zwaarhaven dan hoe het Ljouwertersgoedje die de meeste skippen voorbij vinden is. Voor Grauw op het 6e plak zit nog de Lemmer. En nog heel knap de Hiltiet op het 5e plak de Zuidwesthoek. Ik geef maar even Tronny boppen. Krijgt u eens om eens door, maar de Fjouwer 4e plak is Drachten. En 3e plak het Orendrachtse scootje de hele mannen. 2e nog hield hij wat zijn en Ian het vingen. Dan komen ze in het midden van het veld de Koralge wat in.
beginnen Lemmer en Zuidwesthoeken die beginnen elkaar en nog even wat op te loeven. En Drachten die kan mooi vrij uit alvast weer naar die oren tonen. Ja, nou dat we het toch over Drachten hebben, die hier op het thuiswetter zielt. Die roen juist er een protest op. Dat bad was vaker. Maar hij hier niks in de gaten. En nou ja, het zou bij Jeroen kennende, hij wie al even weer om een pilsje in de tent. En toen jedde er in een keer dat er 14 punten kregen hier. En ja, daar weer er ik van de morgen nog wel aardig van slag. En we wil graag even weten hoe ze dan apart soks barren kennen. Jeroen Pietersma vertelt het zelfs even. Nou, we hebben protest hier wij dus kregen van Pieter Meter. Ik wist van niks, want ik zit alleen de feest dat hij me ook kan lezen. Ik wel eens. En Joet werd het heropend en hij had ruimte voor de walvregen. En in uw zegen kon hij makkelijker achter de hel of draaien. Alleen nog in het wetboek stiert dat je terstond moet reageren. En dat heb ik net dien en daarop heb ik het verleden. Ja, want hij zei, ik heb de oor op, ik heb de rode vlag getoond. Maar dat heeft hij alle net jet en net zien. Nou ja, dat is net weer, zo simpel is het. Want hij kent dat wel zeggen, maar ik zeg dat het net zij is. En dan, mij het publiek uitwijzen wie het weer het. Ik zit er net voor Jan Lul als een joker daar iets aan feest heeft natuurlijk. Nee, het is een kwestie van hij zei dit en ik zeg dat. En ja, wel eens niet is speeltje. Maar ja, dan, het gevolg is dus wel 14 punten. Dat best woest. Ik ben teleurgesteld. Met hoofdletters. Zo. En hoe je dat, daar wil ik het helemaal behoren. Wel een mooi achtste plakje bezield sneun. Je zit er mooi in de middenmoot. Wat verwacht is het van Joert? Ja, we moeten toch wat wien. Krekkers op Grauw wie het best wel wat wien. En dat hebben we nou net echt een soort. Dus ja, wat verwacht ik ervan? Als we bij de eerste zon eindigen, dan vind ik dat we het heel goed te dingen. Ja. Ja, en je teleurstelling er van Bob uit. Heel diplomatiek. Ze konden wel mediatraining aan haar. Hadden ze dat ik Anke? Volgens mij de zwagers hadden het net nodig. Nee. Nee, dat hebben ze net denk ik. Maar ik heb van alles wollen. Maar als je die punten hebben we die punten. En dan kan je wel gek mooi zien, boos mooi zien. Maar dat verhoort niks. Ja, en dat is de Bimma 14 scootjes. Ja. Ik bedoel, ik heb een handboek van SKS, daar krijg ik ook alle mooie telefoonnummers die erin. Het is toch net zo ingewikkeld om die skipper dan één te bellen? Nee, nou ja, en ik denk net dat ze dat in de gaten hadden. Dat Jeroen het net zoen, die had dat protest net zoen. En ze hebben waarschijnlijk wel aanroept. En misschien wel toch van, nou Jeroen weet het wel en hij komt net op in de protestkamer omdat, je weet het net. Maar nee, Jeroen had dat net jet en net zoen. Ja, dan is dat extra sneu natuurlijk. Dat zoen je inderdaad zeggen van, eigenlijk zoen je ook even bellen met de wedstrijd inderdaad. Maar dat is net gebeurd. Nee, maar ja, dat ontslaat hem net van het rug. Want het is toch de skipper zelfs die zich je maakt dat er een protestje in hem rent, ja als nee. Ja. Ik haast niet jet. Maar ja, Lieds Epke zou het toch heel makkelijk wezen. Schimmerig. Ja. Al je communicatiemiddelen om dat te doen. Maar ja, de verantwoording ligt bij hem. En het grif ik net zo vol misschien voor de uitslag. Want ze had van de morgen nog wel even zijn verhaal. Hij kon nog wel even bij de jury komen om uit te lezen hoe en wat. En daardoor is het, binnen waarschijnlijk de feiten net verhoren. En is het de jury bij hun besluit bleun en is Drachten op Grauw uitsluiten. Ja, jammer. Ja, vooral spietig ze beginnen het kampioenschap. Dan had ze gelijk al een stempel een werk verhaaltje erom. En, ze binnen onloopbaar, de punten. De meest in dag is krassen, zoals dat dan heet. Dus, maar de marge is voort. Ja,
Ja, dan is die slechtste wedstrijd eigenlijk al wel haan. En je zou eigenlijk willen dat je die marge nog hebben heel bij de competitie. Dat je nog eens een slechte wedstrijd ziet kunnen. Maar dat... We zullen weer even een uitgebreid oersjoch, Jan. En die lezen we altijd even af van de track and trace. Door team van de Bles. Die dat ook altijd weer mooi verzwarren hier. Op ieder scootje zitten. Transponder. En daar terug kijken krijgt Jen welk plak ze lezen. Hoe het ze gaan. Wat de verschillen binnen. En dat is voor u ook altijd hartstikke handig op te broeken. Want op het eerste plak is het Veen heel tijd nog op hetzelfde plak. En we nemen nou ik wel even dus een keer de plakjes erbij. Waar ze vanaf starten. Binnen op de tweede plak starten. Tweede plak nog heel tijd wat zijn. Ik op het derde plak starten. Luidt nog heel tijd de hele mannen. Op hetzelfde plak waar ze starten binnen Drachten. En als het oors is dan neem ik het wel. Er is een verhoring. Daar zorgen we dat de Lemmer op een vijfde plakje is. Die is op een zesde plek starten. En die had storken wisselen mooi de Zuidwesthoek. Die is nou toch in een plakje afzakt. Zonder plak, daar luidt Grauw. Die kwam van het negende plak af. Akrum op het achtste plak. En die laai op het zande. Negende Ljouwert. En die is helemaal dit. Dit is de grootste stiger nog de hele tijd. Die kwam van het 14e plak. Jennewoord kwam van het 8e plak. En die luidt nou op het 10e. Maar die had ik nog 4 erachter op de lijn. Dus die had weer even een inhaalslag. Dien. En ja, met stip wat dan gedaald is de Snekerpan op het 11e plak nou weer het zien. Langwaar, die is op het 12e plak. Ja, ik maar een plakje naar onderen. De Jouwer, 13e. En daar ben ik starten. En het 14e plak, daar luidt Huzem. Ja, en die is op het 12e plak, dus die is ik 2 plakjes zakken. Ben we even op een hichte en je zus hier ik zie hoe ze lezen. En dan zie ik al dat, nou ja, het vind je al, denk ik, al vrij dicht straks bij de achterste boord nog komt, hè? Ja, die traaien die de koprenners, die hebben de tonnen alweer ronden. En die hebben groot godslaan met de rest van de ploeg. Exact te wezen, daar zit een 450 meter verschil tussen de nummer 3 en Fjouwer. Ja, ze beginnen nou wel even te loeven daar. Ze beginnen ook al wat te plegen daar. En dat ken nou ook even, hè? Ja. Als je wist dat je daar een gotje achter die hast. Ja. Dus nou en dan ik even wat meer winkel. Heeg onhouden bij die wal, hè? Dat er maar net een opstekker tussen komen kan. Maar heeg bij de wal betekent ik altijd wat meer verstoring van de wal. Hè? Dat de wien krijgt tot oorswijzen kan. Ja. Ja, als die wien hoe het lang komt en al de boten die te lezen, dat houdt natuurlijk ik wat zin en dat komt het weer eens. Ja, zeg eens even. Dat wie ik voor zijn. Maar de wien helpt nou toch echt wat om. Ja, hele mannen die zit wat zijn op een kont. Ja, dan komt hij met zijn romte voor de wal, vreeg ik. Dus dit loeven, dat houdt hij een keer op. En Heerenveen, die gaat ik mooi. Die zal wel denken, we zullen toch wel verdedigen, mat, hè. Dus dan zie je helemaal de wal op daarbovenin. Wel extra meters, maar ja, je wil ik net dat er iemand door die henne vaart natuurlijk. Nee, je hebt geen keus. Met altijd in achter je die beslissing maakt om te loeven, dan zal het wel mooi met hem. Want het andere scenario is dat ze die herinneren, nou dat was net. Als je nou had, hele mannen had alweer op. Die is je haar alweer al. Ze ken ik net verder, hè? Nee, de lijkt een retonsje op de hoek. Dus. Ondertussen ben wij 1 uur en 20 minuten aan het zielen. En we binnen benijd ik hoe lang de commissie dit trok inlet. Ja, nou zullen we echt helemaal naar Helmdal. Ja. Weer een orenkoers pakken. Ja, nee. Niet het haast zuur alsof hij eronder trommel, maar hij had wel heel erg de hel. Mag ze de turbo echt doen, hè? Maar ja, op een gegeven moment zoals ik weer op die tonnen aanmutten en die lijkt net zo heeg in de maar. Dus ze zal wel weer wat del houden met haar. Maar het is leuk om te zien dat deze 3 scootjes, vind wat zijn, hele mannen, echt al de hele tijd een beetje zo'n 30 meter krijgt de oorlogscheepslengte uit elkaar lezen. En
dit ik een beetje zo. En ik moet toch zeggen dat vooral ik van de Klaas van de Meul, het scootje, dat krijgt zo jet als de skipper best wel knap is. En ik zeker de hele mannen. We weten van het scootje van wat zijn de Klaas van de Meul, dat die is ik ontknikt en helemaal uit elkaar geweest en alles naar erop. En de hele mannen, een van de liefste scootjes, daar is nog haast niet om verloren. Ze kunnen zich geen fout meer permitteren. Heerenveen die zal dat echt wel verdedigen, Matten nog. Want die jongen op beide zitten er dicht achter. Misschien wacht het de commissie nog. Krijgt even dat wie nog even iets meer draait dat ze wel het Grietmansrekking kennen. Want ja, dan is er de hele discussie van Tietziel. Wat de skippers net willen. Ik weet. De hele man kiest zijn eigen koers. Ja. Als het dan krijgt hij wat meer winst en de hast en de afstand is groot genoeg. Nou, dan moet ik wel echt alle elementen even mogen nemen. Maar dan zoest er nog onderdeel zullen kennen. Hè? Nou, dat is juist wel dat hele mannen die probeert nou wel wat. Je hebt het eerst heger opzocht achter wat zijn. En die kiezen nou er een koers voor om het onderin er maar op te zieken. Ja. En zij en hij kent natuurlijk, en dan hebben we het over de hele mannen. Ik profiteer van het feit dat vinden wat zijn elkaar helemaal in de gaten houden. Absoluut, maar was het wel, er zit natuurlijk aan bij die orentonnen, de binnenste skip het voorrang. Dus de hele mannen had die dit probeert, dat kennen we wel. Maar als ze bij de tonnen komen, Heerenveen en wat zijn toch bij voorrang. Tenzij als ze SAF 4 voor binnen, ja. Dat vinden, maar natuurlijk straks als het zo heeg bleef, haast een stukje voor de wien. Ja. En dan als het dan hele winst is, het is. We maken wat spannend. We hopen dat scenario dat er dan nog wat in zit. Ja. Maar het lijkt het. Ze matten nou ook al aan. Dat ze toch. Het is ik nou wel een eindje naar de tonnen. Ze binden dan net. Akkerum. Als 8ste om de ton. Ja, en daar zien ze de hele dag naar. Het wimpeltje. Daar komt de wienwaai. Zit er nog een skifting in, want dan lijkt het wel makkelijk hele wien. Maar de score krijgt wat verder uit of het strakker gewoon, dat ken ik weer. Ja, zien van seconden schelen. Ja. Het moet op maat. En je moet zo efficiënt mogelijk maar die wien omgaan. Vangen wat hij er is. Maar het lijkt gewoon te blijven zoals het is. Anke Jimsule, Doosiel snel maar die man. Herre Hooghiemstra in de IFK's. Ja, Hooghiemstra, die zult in de IFK's in de B-klasse gaan wij van start door. Vlieden hier in de C-klasse. Maar je hebt een nice skip. Ja, we mochten vorig jaar met het skip van Ron Sieper daar zielen daar halen. En dat huurden we. En dit hier hebben we het skip gekocht, de Emmanuel. En de Emmanuel, ja, in deze contraien, of in de SKS, maar helemaal in deze contraien weten ze correct wat het is. Hè? Dit is het oude scootje. Jennewaarster scootje. Ja. Al Tietlien. Ja. Dat moeten we even in archieven. Maar ja, dat is een heel skoflien al. En daarna is hij... Gerard Pietersma had hem toen ruilen met Johannes Teerkema, die erop vinden in de IFK's. En die had nou het oude scootje van Johannes Teerkema. En toen is hij in de IFK's bedaren. En Vlietnier had er net zield, nevens mij, het scootje. Of ziet het? Nee, volgens mij ben ze maar corona ophouden en net weer begonnen.
En dat wie een studentenploeg uit Amsterdam die het maar Silden. Maar de KL in het Tuur, Kuipers Lemmer. En hij loopt van het winter die in een loods op een wal. En wij wie een ziekjende. En zo ben we bij deze kwam. En daar gaan we nou weer maar dezelfde ploeg weer van start in de B-klasse. Nou, hartstikke mooi. En dus kocht een eigen skip. Ja. Mooi. En moest hij hem er nog een soort van verhoren? Of wie het alleen nog een beetje zoals je met haar woorden? Ja, het skip zelf. Het shot er goed uit en er zitten wel mooie turen bij. En wees dat je dan weer een nice koetsje hebt, ben je weer ziekende naar van hoe trim je dat goed uit. Dus we zijn een soort aan het trainen en aan het oefenen, maar nog geen nieuw materiaal erop. We hebben wel, voor volgend jaar hebben we wel plan maken wat we al een nij willen. Maar nee, voor dit jaar doen we het gewoon met het koetsje zat het is. En de ploeg van Emanuel heeft hem keurig netjes achterlitten. Dus dat is ik in het voordeel. Dat is 2004 gekregen dat het scootje voor het laatst in de SKS zielde. En daar had je ook meerdere skippers daarmee zielt hij in IFK's. Nou, zielt Anke mooi team Herre Hooghiemstra. Hiemster is het. Hiemster, ja. Ja, die had verschillende daar in Grauw. Ja. Maar een jonge ploeg in IFK's. En in de B-klasse. Ja, Jimmy Hoyt, heel bezwaarga. En die zit ik in de B-klasse nou. Ja, nou. Dus dat is helemaal spannend. We zullen het volgen. Ja, leuk. Hij hem er al wat parteren doorheen. Ja, zeker. Ik bedoel, dat giet iets als scootjesfamilie giet het altijd door het scootjeszien. Dat je dat nou willen of net. En hier is toch wel even nieuwsgierig. Ze lezen er nog wel onder. Maar het is wel vlak bij elkaar. Het is natuurlijk nog wel wat zijn in Hardershaan is. Ja. Maar ze moeten opstekken. En ik denk toch dat de hele mannen... Ja, die gaat nou door de wind. Ken die op tijd. Want wat zijn koe hem net mooi ronde. Die had hem met heeks achter het roer. Ja, de hele mannen, komt hij nou op tijd om wat zijn? Hij laat er boppen, lijkt het wat. Had kennen het wien uit de tuur nemen, want wat zijn had ik last van het veen. En dan is het hier toch in die kopgroep spannend, ja. Waar pakt het eerste plakje? Maar de tweede waren te redden. Dat is nog lang niet uit eten. Als je wat hele mannen nou mooi doet, is dat ze een beetje vallen letten op wat zijn. En hoe dichter dat ze daar als het zien aankroepen, hel je ze de wien bij wat zijn uit de turen. En hij krijgt en de sjugge het wat zijn is goed nog verleier in. Ja, die is nog net echt op go en dan gist wat dwars uit. Ja. En de hele mannen die prikt hem er al tussen. En het is nog wel wat zijn wat vrije wien had. Maar als we op deze situatie bij de tonnen komen, dan had de hele mannen voorrang. Ja. Een spannende strijd achter Sietse Brouwer. En die denkt van, ga je maar even in gevucht, dan naai ik uit. Ja. En dat doet er ik. En wat zijn de hele mannen? Maar Heerenveen rint er nou wel een beetje uit. Die zet een kou weer de gang in. En als Jost ik wil dat deze boys skippen er wel even les van aan van deze tonronding. Waarbij het ze toch wat proberen. Dus Heerenveen die zal ik wel denken wegwezen. En wat zijn een hele mannen die vecht het nog even uit. En wat zijn beziek het er maar nou uit te kniepen mee. Gewoon ja. Op snelheid en er maar wat hecht te drukken. En nou krijgt ik de hele mannen smarge wiens als het dan heet. Ja. Uit de tuurwaai. Verstoorde wien. Wat steeds maar net meer mooi instroomt in het tuur. En maar ja, mooi daar dat zak het eruit. Maar ja, ja, mooi dat ze het proberen. Ik bedoel, zo zou je toch wel deze wedstrijd toch iets proberen. Matten om het wat leuk maatje voor u, zeg. Ja. En het publiek. Ja, en wat. Ja. Die zie ik nog om de wien. Nog hield hij het achter jou het. Geen grote verhoringen meer daar. Wat doet de wien? Het lijkt het wel alsof er weer even wat minder wien is. En hier hebben we het nog mooi een lotje even wat bezocht. Wat profiel in het zeil te krijgen. In de fok. Dat hij wat mooier onderstroomt. In een stok. Ja, het is een techniek die ik nog net zo vaak jongen had. Maar de pijlstok een beetje wat balling erin te zetten. Ja, je wilt toch die fok wel wat vol houden. Zodat als de wien dan komt dat hij
Nou, dat hij er mooi in valt. Maar toch het lichte waar doet hij dat net vanzelf. Hè? Dus dan bezieken ze gewoon een beetje kunstmatig die balling erin te krijgen. Ja. Ja. Ja, je probeert het al wat. Het Veen. Op kop. Ik startpositie in. Nog heel tijd op de eerste plak. Waar wat bedriegen. Toch wat zijn. En toch de hele mannen. Maar had er nou wel wat afstand van om. Het is een 70 meter ertussen. En wat zijn had het de kop net gek mooi litten. Maar het wie wel even alle hens aan dek. En prachtig mooi om te zien dat hij helemaal... Ja, wat gebeurt er met Veen? Nou, die had lijst van smarige wien. Ja, dat krijgt nou ik, hè. Tja, de wien even, Veen even helemaal even stil, rug doorheen. Maar ja, dat krijg de oren nou ik. Ja. En nou kan je ik kiezen. En wat zijn om eens boppen en dan was Koetje misschien deel te gaan. Hoe ze dat? Ik het er nog net op, want Snits die jit ik dichter naar de wal. Want dan zie je toch dat ze een lusmaatje helemaal naar die wal. En waarom? Het is net de kwartste route die ze naar de tonnen zielen. Die hebben nou dat er een boppers, ja, want we zien daaronder die gewoon vol de kwartste route zielt. En dat zal Jenne Woord wezen of Langwart daar. Langwar, ja, die zien we nou achter het Veen. Harmen Brouwer, die kiest er wel voor om een strakke lijn van tonnen naar tonnen te zien. Je natuurlijk daar wel onder al die orenturen van die Skippendel. Ja, daar heb ik wel last van. Dat is ik hoor. Ja. Nou, de jouwe die doet het er wat heel tussenin. Ja. En Wiels jaren on het zielen binnen. We zijn natuurlijk op de Olympische wetters ontzielen. En ja, daar is de start ik uitsteld. Want wij zijn natuurlijk tegen nieuwsgierig wat Marit Bouwmeester zit fantastisch in het klassement. En ken eens Hewitt. Ik ben Hewitt 2 races. Ik al goud pakken. Dan zag ik hem de medal race is dan eens een ererondje voor haar. Nou, dat had we vrienden hier zien met Grauwste scootje die al een dag eerder of 2 dagen eerder zelfs. Ik weet het al niet eens meer. Al wist van zijn kampioenschap weer. Dus dat horen we. Ik nou lettend in de gaten. Want Takkenwieke is broer Roelof Bouwmeester hier. Analist. Neemt die plak in. Ja. Co-commentator. En dan ben ik tegen en schierig. Nou zijn verhaal. En het lijkt erop dat het goud wordt. Maar dat moet je nooit van tevoren zeggen. Op de Veenhoop lijkt het goud voor het Veen te wezen Hewitt. En haast een beetje, ik verstaan van turen. Want als ik nou chasseur, ze hebben dan bruine turen. Ja. Maar nou ja, het is haast een regenboog tuur. Nou ja, daar wil je niet in kleuren 27 grijzer staan, maar het is 27 bruin. Ja, we zullen het misschien eens even een keer aan Jens vragen. Wat dat zij is bij Heerenveen. Want het valt wel heel erg op. Misschien dat ze 12 verschillende soorten stof gebruikt hebben. Of, nou, ik weet het eigenlijk net. Want dit tuur van wat zijn is dan volle egaler. Ja. Sure, ik een beetje uit een andere hoek, maar... Wat natuurlijk bij zo'n tuur wel belangrijk is dat het net rekt. Of dat het, nou ja, het moet ambitie rekken. Maar ik ben net te volle, want dat doet wat met het profiel van de tuur. Dus misschien dat ze daar een beslissing in maken hebben om wat verschillende soorten te proberen. Maar ja, het valt wel op dat zij dat hebben. Zullen we maar eens even naar Jens vragen hoe dat zit. En dat is Jens Jongsma. Dat is ze krijgt al even in het verhaaltje van Willem Zwaga, de adviseur. Nou, nijvend hier. Met jou op het achterdek. En zeilmaker. Dus hij had een heel soort van deze turen. Ik levert je in je SKS.
een mooie transfer voor Willem, denk ik. Om een jonge jongen mooi kunde van tuigen en zaal en zielen. Want zelf ik wedstrijdzielen natuurlijk, Jens Jongsma. Maar het altijd kiezen. Want nou is ik de snitsweek aan de gang. En dat kun je net combineren met het SKS scootjes zielen. Nee, die functie van adviseur achter op het scootje is wel hartstikke belangrijk. Want als skippers zijn, dan ken je net alles. Je kent net het skip sturen en chef weten wie mooi komt. En nou, je met z'n vollen. Dus dan is het heerlijk als er iemand bij die achterop zit die vertellen kan van nou, ik zie een vlaag aankom of dit gebeurt er of dat gebeurt. En dan kan je concentreren op het sturen. Dus, dat is mooi dat hij dat achterop heeft nou. En dat eigenlijk alle skippers hebben een adviseur erbij. Draait de wien nou? Of liep het dat zo? Het is iets zeker rond de winnen. Hij is nog wel de hele tijd zuidelijk. Komt ik omdat ze wat heger opsteken. Maar daaronderin is ze wel vrij leeg. Deze hebben we er nog geen les van. Maar dat nou een bewuste keus is van Drachten om zo leeg te zielen. Of dat de wien werkelijk daar al... Ik zag al dat er een bootje bij Heerenveen komt. Dus zal ze waarschijnlijk wel even wat vertellen hoe en wat. De eerste scootjes alweer om het tonnen heen. Wiels het vinger even achterom shut. Die light stevig op de eerste plak. Daarachter nog heel tijd van meter of hoen wat zijn. En de hele mannen, ja, daar is ik weer. Binnen afstand werd hetzelfde worden. Dus je toch dat Klaas van der Meulen weer even de turbo aan zetten had. Dan is dat toch in één keer toch wel weer een. Is dat dicht als ze dan even bij me komen binnen en dan toch weer wel collega Gjal de Groot. Ik voor de radio verslag doet en ik de deun op zit. Grietmans rek vang ik op. En dat zou mooi wezen. Dan liep het te bezielen. Jij stoot ik aan. Ja, ik jij dat ze wel sissen. Het liep erop alsof ze zei dat ze erin matten. Maar we weten het net zeker. Zo lees hier ik even op de radio zoals dat waarschijnlijk nog wel weten. Hè? Zullen we zien hoe het, wat bij elk goed zie je dat? Het is zo moeilijk om te zien. Zie je, de wind draait. Want ze beginnen nou te leveren op hem maar. En dan had ze. Dan is het. Dan had deze scootjes. Ja, dan wordt het een gigantische voorsprong. Dan moeten wij straks nog een nummer 3. Kunnen we hartstikke wel even delen aan. Dan moeten we de stretches hier wel uitklappen. Want dan wordt het godverschrikkelijk rut. Want de nummers in je 2 en 3 hebben geen les van die wieskifting gehad. En ja, dan kan er daarachterin nog wel even wat verhoringen in zitten. Want de nummer 4, Drachten en Lemmer, die maakten al een slagmaatje. Ja, en die. Die voorzissing bij wel dienen. Ja. Maar die komt toch even wat jetten. Want je daarachterin, daar is hij nog volle minder. En als je dan
in het begin al wat heger aanhouden hast vanuit die ton. Dan hast geluk, maar best wat leger aanzielen kan. Ja. En dat shirt, daar moet het vinden, die moet al wieken. Dus die moet nog wel even oppassen. Ja. En die laat het terug even helemaal stil. Dan Jong, die wind die kennen die wind die dat gaat alle kanten uit. Het achteraan moet nou opeens een cruiserak maken naar die orentonnen wedstrijd. Eerst heel winding, maar ze nou opeens opcruisen naar die tonnen. Daar wordt de wedstrijd wel weer wel wat spannender van. En dan toch waarschijnlijk het Rietmansrak in. Ja, dan krijgen we terug dat het inderdaad finishen is in het Grietmansrek. Dat betekent de omgekeerde start en het meest eerlijke voor de wedstrijd. Dan is het vinden dat maakt nou het vierste bordje daar. En dan is het ik nog wel even nieuwsgierig. Maar ja, wat zijn met dan een plakje erachter. Dus ja, dan is het van, zit er een scheepslengte tussen als net. Dus daar geven we straks ik even mooi. Want als wat zijn hem steeds maar op de kont zit, dan kan het nog wezen dat wat zijn. Eerste wordt dan mat het vinger een gatje slaan en we zeer krijgen dat hij al ook griezelig leest hier van de wien van de nou kruisende scootjes. Ja. En nu moeten al die skippen ik weer aanpassen op de wien, want ze dingen heel wien ze rakken en nu moeten ze aan de wien. Dus het hele scootje moet ik weer op ons afgesteld worden om maar weer die snelheid erin te krijgen. Dus je moet dus op anticiperen. En dan kan ze echt nog wel wat winnen. Of verliezen. Want ik ziet ze Brouwer van het Veen. Die maakt nog wel even een cruiserak in. Ja. En ja, draait die wien dan weer. Welke slagmakers. Dat maakt nou een totale orentactiek wat er even tappast wordt. Ja. Mooi. Maar ze hier nog aardig kalm. Hey. Een protest. Die hebben we dan net zien. Op het scootje van Jenna Wout. En die wie in de buurt van het Ljouwert scootje. En het is het Tjen Ljouwert krijg ik te jaren. Dus dan is het toch wat bad. Dan is je nog van alles onderhand in de stut van de wedstrijd. Grauw zielt lekker vrij. Looit op een zesde plakje. Had dus ik weer in je voorbij. Zielt. Straks even zien dat zal de Zuidwesthoek wezen. Ja, de Zuidwesthoek die zakkert wat al. Wat zijn hier er nog? Hield hij het op een tweede plak. Dan binnen de waarsomstandigheden en dan de verorende omstandigheden. Die het hier weer een hele mooie wedstrijd maatje. En ja, we zien de hele man, hè. Die zit ik alweer deun op een kont van wat zijn. Is het nou zo dat ze die tonnenronde weerom en dan Grietmansrak in? En dan is het finish nog in je cruiserak. Ja. En nou is het opletten. En de hele man, ja, die vaart weer wat hudder. Liet hem wel ondervallen, weet dat hij er nooit voorbij komt. En zal dan straks zo strak mogelijk om die tonnen toch de onval inzetten willen. En de kerst nou even een eigen slagmaatje of een slag bepalen. Onvallen is makkelijker. Of de kerst in elk geval onvallen. Ja, de wedstrijd lijkt nou iepen. Helemaal zelfs al de loert erin. Heel dan naar onderen. Prachtig mooi om te zien. Wat voor manoeuvre ze al hier uitvinden om toch beziekje er voorbij te komen bij wat zijn. Prachtige strijd tussen die twee scootjes. Nou gaat het erom. En ik, Ljouwert, had een protestvlagen. En ja, dat zal Griff dan wel zien elkaar wezen. Ljouwert, zien Jennewoord, zien Ljouwert.
En dan gaan ze wel een heel lang onder een hele de tonnen daar krijgt. Bij het vensterschot en de hele mannen die bezieken het echt een eigen slag te pakken. Ja, ze heb ik net zoveel te verliezen, want achter hun is het god haast een kilometer. Ja, de hele mannen, wat zijn het de loten erin en bij Heerenveen net. Dus dat wij het schenken, hè? Ja, maar dit is mooi. Nou, uit de wedstrijd hier. Ja. En er is wat wien. We hier net krijgen van, moet je dan zo'n wedstrijd op de Veenhoop of je in de water uithel je ja of nee? Maar dan is het antwoord gewoon nee, want dit is spannend en dit jij er ik bij. En die skippen ben natuurlijk onjip, dus ze ben er ik voor maken om op deze onjippe wetteren te varen en te zielen. Al is het dan wel grut, maar ja. Dit is Friesland. Dit is Friesland, dit jet erbij, dit is SKS, dat jet deze wetters bij. En nou, totdat, ik zeg het nog maar even een keer, de finish toch in het Grietmansrek is het ik een eerlijkere wedstrijd. Want moeten alle skippen dezelfde afstand al lezen. Dus ze zitten binnen aan het lezen van hoe zal het dan? Wanneer gaan we erheen naar die tonnen? Dan beziek je. Ik zit op het puntje van mijn stoel, maar ik denk dat ze op het scootje op het puntje van de stoel zitten. Het wordt nou echt spannend. En dan kan natuurlijk de hele mannen straks een groter stuk hele wien op die tonnen hoor. En maar hele wien heeft meer gong dan voor de wien. Is dat nou een tactische keuze die ze maatje? Heerenveen zitten wat dichter bij die tonnen, dus die zat er. Nou nee, ze zitten er ik al onder, zat het nodig. Dus is de tonnen al mooi in beeld. Nou is de hele mannen had de loert eruit. En veel gong maatje. Om het woord aan in de scootje nog zo dicht mogelijk op een kant te zitten. Voorbij gaan ze moeilijk wezen, maar als je maar een hele wien een gunstigere tonnenronding heeft dan. Er is meer gang. Meer gang komt er nog een cruiserak gewoon. Maar ja, ze zien ik meer meters. Dus ze maakt een grote langere afstand en dat kost ik die het. Precies je wat het al hier uithelpt. De afstand liep het nog hetzelfde. Hier de protestslagen bij het Ljouwert. Ja, dan toch een draai in de wien. Dan kan er zomaar een situatie ontstaan natuurlijk. Die Steven net op rekening is. En dan zuren we toch dat alle manoeuvres van de heren mannen prachtig mooi, strijdbaar. Maar ze komen toch op hetzelfde plakje al hier om de tonnen heen, maar dezelfde afstand ongeveer. Ja, het heeft ze nog niks opleveren, zat het nou liep. Maar er zit een cruiserak in. En dan, en dan is dat nou ook best spannend. Van welke keuzes maakt ze? Kiezen ze achter de koron? Kiezen ze voor een eigen koers? Zielen ze vrije wien? En de oren, de midden wel, de rest van de scootjes komen er haast niet weer aan voor de wien. Dus daar moet zeker rekening mee houden. Ja, de rekening mee houden in het cruiserak net dat ze er nog inhellen worden. Nee. Want dat is 1,1 kilometer afstand. Maar ja, dat kan wel kan die wel hinder je. En als je stuurbord luist, hij heeft geen verrang op die vaderwiense scootjes. En hier de protestslagen bij. Wat zo'n kiestal voor een orenslag als. Wat zijn die had het denk ik het dreigst straks.
die moet verdedigen. Ja, en aanvallen. En vallen tegelijk, ja. Maar dat doe ik. Hier zullen we Akram op 8e plak. En die gaat nou de Zuidwesthoeken voorbij. Ja, die kent staan gewoon. De wedstrijd zakken die de hele tijd wat verder voort. Je zoals ik dat wat zijn, het een orenkoers kozen als het Veen. Dus ze zetten de aanval in. Ja, ze kiezen voor de ongeval. Ik mooi. Ohne wegen te zien lijkt het ik wil dat je er onderin krijgt ietsje meer winst hebt. Maar dat kan ik vertekenen. Helemaal net tot dezelfde slag als het Veen. Het is net zo volle gang te gaan. Wat zijn? Trimt er hier mooi terug in. En nou is het ik de vraag van waar zitten we in? Vind je natuurlijk Heger. En tactisch jongen mast het ik Sassiele. Mast Boppen het orenskoetje bleven. Dan kist mooi draaien in de laatste slagen. Hè? Dat. Maar het is ook even de vraag wat voor vlagen er nog in zitten. En ja, hij is nou draait, maar ja, ik zag even weer waarom draaien. Ja, absoluut. Het is geen verste wetenschap waar nou de Wienwaai komt. En dat wat zijn naast de wal het, dan zal die draaien matten. En dan komen ze op bakboord op Heerenveen aan, maar ik denk net dat hij dat redt. Zullen we eens, hè? Maar hij krijgt hem, shit, liek het nou dat hij door de wind gaat. Maar hij de bleef wind hem gaat mooi. horen, hij bleef hem horen, hij bleef hem horen. Hij maakt nou, hij is nog net draaien. Ja, dat er wel, maar het... De wind draait maar mooi. Ja. Ja. Hij hier nog even trots zetten kennen. Met Sjurg maar, want hoe vind je ik deel houden, maat? Die vlaag wordt er gewoon vol negatiever. Oh. Hij hier nog een aantal meters maatje kennen in die vlaag, liek het mij. Ja, alleen nog was dan is dat hij natuurlijk nou looit hoe bakboord en dan looit hij ik hoe stuurboord. Dus ja. Bakboord gaat wordt vooraan. spannend. Wat doet het Veen? Kiest hij ervoor om die slagautomaat? Die liep het gewoon je wel redelijk safe voor te komen. En die kan nou een heel eindje. Die kennen. Maar nee, die draait. Die je het gewoon verdedigen. Die maakt het die slag net hard. Die wil net in een situatie komen dat hij in een hoeken zit. Heel los dan wat zijn weer dan eventueel de wien voortvallen kan. Dus die draait mooi. Hele mannen. Nog de hele tijd erachter del. Gotje tussen wat zijn en vind je wat lietser. Dit is een hele mooie street. En je ziet ik mooi waar de weertjes zitten, waar het wat vlak is. Waar de wind zit. Wat zijn al een lietse broes voor de kop. Wil ze dat bij het vinger nog net jurgen? Nou, zal wat zijn. Ja, het liefst wil ik dwars door die skip hem heen. Maar daar houdt het wedstrijd wet erop. Maar hij zal hem er heel duin op draaien willen. Want ja, dat kan die correct iets schelen van. Dat is nog vol of net een extra slagje, maar straks bij de tonnen. En het vind kan die nou dit nog verdeld. Het is natuurlijk een heel eind voort. Maar dit is een strijden hier om het eerste en tweede plak. Vind let hem helemaal trokkelietje. Die was er 4 mogelijk om deze grane terug zetten. Ik vind nou het pas zijn wel weer wat les van Heerenveen. Want die krijgt vieze wien van Heerenveen. Maar wat ze ooit zegt. Domme val in. Ja. Hier ik verdedig ik ken. Maar hij denkt. Ik heb een soort geld erin stutsen van de winter. En dat wil ik goed betalen haar. Want nog maar eens een keer. Als ze een meterke op de kont zitten straks. Dan is het nog maar
Ze hoeven hem net voorbij, hè? Nou, dat is het ik. En ze vechten er nou wel echt voor. Ze doen hartstikke hun best. Vind je een beetje heger, lijkt het? Volgens zijn liet hem iets meer in, hè? En nu heeft hij voor de wie te skippen. En dat zorgt ik wel voor dat ze die de wie nu te turen helden. Helemaal lijkt het al wat een jekje voor het tweede of eerste plak. Die rekt wat achterop. Het vind ik het heger. Nog de hele tijd. Die kan mooi verdedigen, hè? Die kan iedere keer als hij draait wat zijn de smarge wien aan. Ja. Ja, maar ja, wat zijn het ik in keuze? Want wat zijn het altijd jedde de bal. Dus die zal altijd jedde draaien. Hij komt er altijd onder dan. En dit is fijn voor Veen dat ze krijgt. Bob en dat Grauwse scootje deel kennen. Want daar kan wat zijn. Net, die zit er onderdeel. Dus die had er ze stekken hem even op. Even een beetje in de wind zetten. Want om Grauw vrij te varen. En daar toch kennen ze gewoon meters verder zielen in dit cruiserak. Dus zullen ik even zien als ze dat doen. Of dat ze hem gelijk mooi klappen. En dat doen ze wel. Ja, wat zijn die mutten draaien? Want ze hebben wel. Die hebben geen keus. Maar Veen kan nou wel de keuze van. Ja. Zet ik hem nou terug? En dat lijkt je voor. Want als ze nou draaien, dan kan ze hem ook geen smarige wie mee aan. Ja, draaien kost ik tijd. Want zo'n scootje even... even draaien, ja, dat kost gewoon tijd, dat kost snelheid. Dus ja, zolang je je eigen koers horen kennen, dan doe je dat. En het lijkt ik dat ze... Ja, het is nog een eindje. Ja. Ze zullen nog wel een paar slagen matten, maar... Maar Heerenveen krijgt hem net mooi. Die krijgt hem gunstig. Ja. Met die onderwal. Dan kan ze die slag heel lang terug zetten. En nou, het scootje de Germen van Manen Troddewien. En het lijkt hier hudden te waaien. Dat is fijn voor Sietse Brouwer. Maar zie eens even hoe snel ze nou op gang komen. Ik vergelijk hem maar niet krijgt. Ja. En hier is denk ik wel dat Gatje Slijn. Mooi wat zijn. Die misschien ik nog wel een slag extra mooi zien had. Ja. Het is Sietse Brouwer die hier een gatje maakt en een mooie vlaag krijgt. En nou, even zien dat ze in een lijn blijven mooi. Ja, nou even zien, ik heb hem al berinnen. 100 meter, de adviseur op het voordek van het Veen. Ja, hij twijfelt wat, maar de Hansjes. Want nou is het even, nou maar je meters te volle maatje, maar was ik net de petit draaien. En in elk geval was het aan de boppenkant van het Waardsheinder scootje zitten in de lijn dan. Ja, dat is alweer. En nou... Publiek al schreeuwen op de wal. Ze zitten hier vlak nou bij het Heerenveenster valschip. Ja. En nou jouwen ze wel even smargen wie nog wat zijn. Hè. Dat was prima. Ja. Maar ik knap van Klaas de Meul. Die hier, nou, voor jarenlang ik het onverslaanbare scootje de Gerben van Manen van het Veen. Meerdere kampioenschappen woen had. En bij de Klaas de Meul is dat al een heel titelien. Dan het peloton, nemen we het maar even. Dat ongeveer wordt tot Drachten. Meer dan een kilometer afstand van deze drie koprenners. En dan op het 5e plakje de Lemmer. Sois Grauw, Soan Akkerem. Starem weer een plakje zakken op het 8e. Njogen Ljouwert, mooi protest. Tien Jennewoord, Tien Snits, Alve Huzem. De 12e plakje helemaal achteruit zakken Jennewoord. En die had dus ik een protest. Ljouwert, Tredje Jouwer. Ja, en de Orenbrouwer, Harmen van Langwaard, zielt nou heel naar achterom. Ja. Voor het eerst mooi nice kip.
maat wennen, denk ik. Ja. Ja, jongen, dat is altijd moeilijk. Je moet zo'n skip wel leren kennen. Je moet hem weer in balans krijgen. Je moet hem uittrimmen. Ik weet dat voor mij is aardig dezelfde bemanning nog. Dus dat blijft wel hetzelfde. Maar ja, dan moet je maar trainen en meters maken zien. De Sjuvem, de Zwan van Donia, zei... Oh, Zwan van Donia, de Zwan. De Zwan van Donia, wie een oudskoetje. Dit is de twee gebroeders van Langwaard. Ja, daar zit ik nogal een gat zien. Die zit 2 kilometer. Ja, ik neem het maar even. Het is ook een verschil als je binnen 2 kilometer achter de nummer 1. Dat is 9. Ja. Wat liep het er nou tussen Heerenveen en wat zijn te zitten dan? Het gaat tussen, dat rent dan wel echt op. Dat is een 120 meter. Dus, als ze nog 10 keer draaien matten, vind je zelf dat wan. Want die wil gewoon wat zijn. De hele tijd de win uit de zaal nemen. Nou is de top 3 redelijk duidelijk. Helemaal had ik wat beleid matten. Ja, naast een opcruisen of ja, hoe liep het er? Nee, het is de Grietmansrek, maar die is nou bezield. Ja, heel Wien. Ja, want oost varen ze direct net in. Nee. Want het laatste scootje zonder te cruisen bij zijn startnummer komen. En het laatste scootje met cruisen, dan moet hij nog volle meer afstand maken. Mooi dat de discussie nou ook voort is. Ja. Ieder van de mooie weer. Met de skipper zit dan wollen, dan moet ze het ik net viert om het van het winter maar eens even onder water te stellen. Ja, hier zullen we een heel soort turend rommelkoor. Dat zijn al de scootjes die in het laatste cruiseak zitten. En ik nog gewoon zie al hier onderwijs binnen naar de laatste tonnen. Maar wij gaan weer even nu voor, want daar is het spannend. Wie het spannend? Want het lijkt er nou toch op dat het Veen rustig bleef. Nou, de wien ik hetzelfde bleef. Want niks is veranderlijker dan de wind, zeiden ze. En we zullen gelijk ik even goed zien. Nooit ziet ze Brouwer hoe hij heegst waarschijnlijk zijn eerste die-winning dit kampioenschap pakt. En er zullen een heel soort emoties door elkaar heen rennen. Ja. Skwanzoon. En Skwanbroer. Heldert. Je houdt nog even de laatste informatie voor mij de adviseur en de skipper. Want hij wordt nou een heel soort praten van de tactiek nou. Ja. Ja, dat is belangrijk. Je bent te praten bloemen aan boord om te lezen ook al. Wat doen we? We geven hinnen. Hoe verdedigen we? Constant ben je er mee bezig, maar ook hoor. En nou hebben ik de bevestiging dat de vlagen erin hingen. En dan hebben we het over de finishvlagen. En achterom, Sjen, dat doen ze steeds. Ze houden wat zijn in de gaten. En hier, daar hebben we de bevestiging. Ik in beeld. Nog een beetje heger hezen. En is het Sietse Brouwer van het Veen. Die zijn laatste tonronding inzet. Maakt nog even een klapje. Hij is er nog net. Dan ken je straks bij die achterhoede ken je nog wel een heel soort baren. Hè? Dat er als just hoe vaak ze nou nog door de wien maten. Ja, dit hier je graag de hele wedstrijd hebben won. Het is net oors, maar we net al zeuren. Maar blij dat er nou nog zo'n mooie cruiseraak nog een. Absoluut. Hier in het begin nog wel eens even wat stilte zijn. Dat we denken van nou, we maken het nou hoor. Ha? Maar nou is er toch echt een wedstrijd ontstaan. Zijn er is hele mannen ik alweer. Probeert het ik nog maar wat zijn.
Want als nou een klapje minder hoest te maken. Want het zijn kwarte klappen mee. Op het hele kwarte kruisrakjes. Ja. Want het wordt hier, ik werd een beetje sneller. Op het eind in het wetter. Nou, ze gaan haast, ze binnen haast bij het Grietmansrak. Het zo deze tonnen denk ik net. Ja, die moet ze nog een keer nemen, denk ik. Maar voor de wedstrijd was het mooi. Maar dan zetten ze wel heel veel terug. Ik ben benieuwd. Nou, de Soest zat Heerenveen nou ziel dat ze die tonnen net nemen. Maar ik weet net of dat moet. Ik denk het net. Nee, Heerenveen ziel terug. Ja, ik ken er net vinden op. Dan blikt het erop dat ze die tonnen net... Nee. Bijzonder. Ja, dat is... Oors dan is hij, denk ik, minder bezield, hè? Maar het wordt je nog even spannend. Het lijkt erop dat inderdaad die tonnen net voor de laatste keer hoeven te pakken. Ik door de geen antwoord op die aan. Ik kent ik net uit de baankaart Helly. Nee, die hoeven ze net te nemen. Dan C is dan het stuurwoord. A, B, B. Nou, we zullen het zien. Ik neem aan dat ze het goed weten wil. Deze scootjes toch wol die tonnen pakken. Ja, maar die komen ik maar die de wiens uit. Ja. Want uiteindelijk zoals ik wel bij het Grietmansrak een beetje heeg aanhouden moeten. Dat altijd wind wat uitvalt. Nou ja, ik weet het net. Ik vind het wel best wel spannend. Ik kan zo snel net vinden op de kaart. Lezen ervoor, Heerenveen. Daar gaan ze. Grietmansrak in. Dan... Deze scootjes zie je. Er is weer even een beetje minder wind. En dit ga je me altijd mooi maken, Leuk. Ja, dat wie net flint hier, want toen hebben we net zield. Maar die ervoor me lauw het de lijn weer eerste. Een mooi aan 4 voet. Echt heel, ja, toen hebben we machtig mooi zield. En toen, finish in Grietmansrak en mijn lijn ervoor. Ja, Wienvoort. En dan stoten ze af jou om ons heen. Dus de lijn, ik denk, wat is het, misschien 40 meter voor de finish. Ja, en toen kwam er nog een fjouwer om ons heen, want iedereen hier de wien en wij net. Dus dan ken je machine dat het je altijd een oppassen is. Ja, en dan ben ik heel nieuwsgierig dat ze nou die tonnen voorbij moesten nemen. Ja. Maar dat zullen we ja, ik vind het een beetje bijzonder. Zoals ze van, het is de hele tijd heel alle routes. Ja. Maar, dus ze moeten ik even heeg aanhouden voordat ze het Grietmansrak ingaan. Want de just nou Heerenveen komt nou redelijk bij de wal. Er is wat minder wind nou. Dus dat maakt het ik al wat moeilijker. Dan kan het straks, ja, sjur eens even. Ja, dichterbij. Maar ja, het is het remmet. Dit remt enorm. Ja. Nou, ze hebben geen keus meer. Ja. Nou maar even Sjen. Ja, even de wetterslangen bij, maar ja. En correct op tijd krijgt ze toch weer de gang om hem en wat uit de water te zien. Maar als dan ik even dwarskomst te lezen en de constructie in de kant hoor. Nou, en we zeren al dat ze gewoon terug het BMK heen gaan. Ja.
Nee, jongen, dat is verraderlijk bij de Grietmansrak. Dat als die wien en krek even fut valt. Ja. Die heb je wel nodig om hier nog even terug in te komen. Ze mat ik nog wel een stukje. En dan ben toch wat zijn en de hele mannen, als het nou in hun slag wie als net, die ben wel om die tonnen heen gegaan en het vind je net. En dan zal de commissie het zelf wel weten, want dan was ergens het schot wel of net. En dan zie je nummer 8 voorbij, sure wel. Maar ze matten mij nummer 4 natuurlijk. Ze zijn op nummer 1 starten. En de gong zit er nou aardig in. Dus we gaan er maar vanuit dat Sietse Brouwer mooi het Heerenveen weet wat hij doet. Dat hij die laatste tonnen net hoe het erom. En dan Opperste concentratie bij de man. En Sietse had meer gong dan Jere. En het is de hele man, hè. Dat we even maar zitten te zien van wat gebeurt er nogal. Je had hij dan een orenroute maken. Die is wat zo even voorbij gong. Ja. Dat is wel heel. Dan is er van alles nog te beleven hier in het laatste stukje. De wiels Veen voorop zit en haast bij zijn nummer is. Dat kan haast net meer mis. Dan is het echt de vraag van hoe helemaal nou in één keer zo snel. Die had in een kruisrakje even een betere slag gewoon, even een beter win. Gewoon in het kruisrak. En Jurgen. Ik heb super het idee dat ze die tonnen naar ronden moeten en waarom. Maar... Dan is hier, en dan mat ze nog, ja, dan is die tonnen nog even die hier in Griesma's rijdt. Want dit wordt straks ik spannend voor al die orenschepen. Ja. Hier mat ze nog omheen. En dan matten ze weer waarom naar hun plak daar. Maar sjurgens even, de hele mannen kennen me. Ja, dit wordt. Nee, wel. Nee. Ze sturen wat op om er. Hier is de oerwinning van het Veen. Die krijgt het schot. Ja, en die moet even voortwezen. Waarom ze nou zo raar opsturen. Ze maakt zich dus ik net makkelijker aanken, maar Heerenveen, Sietse Brouwer, Ian op de Veenhoop. Nou krijgen we een Vlaag Wien. Dat hebben ze daarachter in het Grietmansrak kregen. Dus die orenskoetsers krijgt nou ik. En dit is wel straks heel moeilijk voor die commissie. Hè? Ja. Want die had besloten om net in het Grietmansrak te finishen. Vanwege het cruisen. Dat hadden ze nou wel besloten dus. Dus ze doen het nou wel. Maar het is net bezield. En deze scootjes die lezen nog vrij dicht. Vrij uit elkaar. Ja. Maar straks komt er weer een hele kloft orenscootjes aan. Nou, en dan is het te hopen dat vlaagje wat er nou stiet, die wien, dat ik even bloed. Want dan is het nog te dwan. Dan kan ze hem rom vanuit maar het Grietmansrak inzielen. Maar ze maakt ze hier. Ik ben een slagje, dus het zal toch een kruisrak worden. Is die wien weer draait? Oh. Wat een omstandigheden. Ja, maar ja, Heerenveen is nou finish in het Grietmansrak. Dus de rest zul je ik finishen. Want deze skippen, nou had Geertje de Vries alle tijd om rustig even straks Sietse Brouwer te interviewen over zijn wedstrijd. En ik even te jaren misschien hoe dat maar die laatste tonnen zit. Want daar ben we toch wel nieuwsgierig naar, hè? Ja, maar machtig. Turen er al. Maar hier is nog de strijd. De hele wedstrijd prikte er al zien en het is toch slagen de hele mannen om voorbij te komen. Ja. En dan Geertje de Vries. We nou bij de winnaar. Sietse Brouwer.
Ik ben aan boord bij Sietse Brouwer. Hij is Joert als eerste finisher. Hij mocht ik als eerste starten. Maar ja, dan moet je nog wel zielen. En ik als eerste finisher. Sietse, nou, vertel. Nou ja, dit ben natuurlijk vreemde wedstrijden. Het is geen wedstrijd. Ik had er net zo heel veel om een wedstrijd zien om te matchen. Maar ja, je matcht er het beste van. Dus dan is dit het maximale resultaat. Dus dat is op zich wel mooi dan. We hier nog wel even een cruiserekje. Ja, klopt. Nou ja, dat weer wel lekker even. Want dan heb je nog het idee dat je even echt ontzien bent. Ja, natuurlijk ben je wel echt ontzien. Alleen het is wel... je hebt wel eens mooie overwinningen gewoon, zeg maar. Maar lekker, dit is van u en die pakken ze in weer oude. Precies, dat zoekt ze. En we weten natuurlijk al, je hebben een lastige tijd. En dan denk ik van, nou, zo'n winning, dat is een mooie opstek. Ja, zeker. Ja, tuurlijk is het mooi. Ik wil er net elke keer weer over beginnen. Sorry, Sietse, maar het is natuurlijk wel zo. Ja, dat is zo. Alleen nog... Ja, maar ja, dat is het leven niet terug. Maar we hebben hartstikke goed knakt, dude. We hebben van alles dienen om het spul erachter te houden. Want ze winnen nu ook wel een monsters maar. En ik denk dat we gewoon hartstikke goed dienen. Goed verdedigen, zeg maar. En op laatst, hier een cruiserakje, dat weer wel lekker. En dan just ik door je uitrennen. En dan hebben we het skip gewoon omdat we gewoon dat hartstikke goed kennen misschien al. Dus dat is dikke prima. Ja, voor dat cruiserek kwam wat zijn gevaarlijk dichtbij. Ja, maar dan heb je altijd die vlaagjes doen maar. Zeg maar, dan pikt iedereen met wat op, dan wij wat meer. Nou, dan bloest even lezen bij een boei. Nou, ze komen maar een radgantje aanzetten. Nou, gelukkig komen we er elke keer wat boven bloeien en wat voor bloeien. Dus dat weer wel fijn. En in het cruiserakje toen wie ik er net heel bang mee voor. Want ik weet gewoon dat wij het skippen dat we er gewoon goed mee te voeten kunnen, zeg maar. Ja, je kennen goed cruiserekjes zielen. Dat zijn wij ook al zien elkaar. Dus dat weer van je mooi. Do eindigt nou als eerste, mooi maar als laatste starten. Ja, dat is wel een hele horen wedstrijd. Ja, maar ja, dat is het lot van de lotting. En gelukkig ben we het eerste worden. En morgen zitten we van alles in. En wij gaan morgen weer eens jongen erbij zijn om naar voren te komen. Het wordt een lastige wedstrijd, dat weet ik zelf wel. Alleen wij gaan morgen gewoon weer eens jongen erbij zijn om weer... in de middenmoot eindigen of zo. Misschien wel voor ik weet het niet. Maar we gaan niet stonken erbij zijn, dat wel. Het was Sietse Brouwer. Hij is Joert de eerste worden. Hij was nu vijfde, dus hij doet het best. Dat is dus de winnaar. En daarachter zitten nog een paar scootjes. Ja, het wordt een cruiserak. Dus hier hebben we het grauwste scootje alweer. En die had toch een hele beste slagmakker. Die loopt nou... De nummers 2 en 3 binnen of net binnen, nevens mij. Die zullen de vierde nog cruisen. Dat is de hele man wat zijn. Maar die ben ik finish krijgen we nou terug. En Grauw, ja, van een jongende plak al, komt je nou naar een vierde plakje daar. Die is in het laatste cruiserak. En dat zullen we dan toch het vakmanschap, hè. Wat zijn dan finish nou dan? Die hebben hier als finish binnen. Want die ben hun bordje al voorbij. Dus dan even de top 3 is bekend. 1 Jereveen, 2 de hele mannen, 3 wat zijn. En nou op het vierde plakje komt er nou een. Het is een cruiserak worden. En dan hopen we dat dat net de al te volle problemen straks voor de scootjes erachter oplevert. Het grauwste scootje. Moet oude visser rond Helmout. En ja, daar zit ik weer een heel god achter. En dan zorgen we toch dat die laatste tonnen net met mij doet. Vanuit dat, want ik Akkerum pakt die slag en die kent daar heel heeg. Hè? Akkerum van een zonde startplak al. En ik wil wat alles zakken in de wedstrijd. Wat op een del, dat we in de street zitten. Het zielt nou op een mooi vijfde plakje. En slachtoffer van dat geweld, laten we het maar even nemen, van Grauw en Akkerum is het dragste scootje worden. De hele wedstrijd al op het vierde plak zielt. En wordt nou bedriegen terug Lemmer. Ja. Er zitten echt volledig orenslagen in. Ja. Wiels drachten en dan nog een klap maatje met koe. De wien is verschrikkelijk ontskiften. En dat al deze scootjes nou het Griekmans rak ingaan opcruisend, dat wordt dan spannend.
Ja, je hoeft hem net te nemen. Nee. Maar samen hoe dat ik net maar de Zuidwesthoek. Oh, daar kan je maar om tinken, want je moet net vast aan het zwutten van de roer. Dat is Akram giet nou het Grietmansraak in. Hier wel even handig west als een Ruud Helle hier voor het laatste. Ik voor u zijn verwarring. Maar Zuidwesthoek die had de gongen toch weer aardig in. En dan de nummer 2, Juwets, de hele mannen. De hele mannen die gaat als tweede over de streek. Ja. Ja, en dat nou sneeuwen, mooi zand te bekzetter. Ja. Dit maakt een hele gevoel, Jan. Dit is een hele mooi gevoel. Dit is sneeuw wie me wat teleurstelt. Maar dit is wel wat een opgave. Dat is wel, ik ga er geen woord voor. Het gaat zo mooi, het gaat zo mooi. En we ronden er mooi uit. En op een gegeven moment, we kwamen hier in Noorderslag. Ik denk, nou 6, 7 zin ook ze pak ik in. En het kwam precies uit bij het hoekje. Ik denk, nou hak ze. En ik pakte wel zijn nog even. Hele tijd in de weer. En, nou ja, met het carousel zie je een hels in het in. Dus dan moest een cruisraak dwan. En gelukkig kwam er op het laatst nog even een cruisraak in. Dat was prachtig. Ja, dat weer mooi, want toen kwamen er nog weer wat wisseling. En toen koos dus echt op het laatste moment wat zijn pakken. Ja, inderdaad. Met het waltje en draaien en dan hassen. Dat weer fantastisch. Fantastisch. Dat is mooi. En sneeuw van die rare griebus daar met Akram en Jerrewoud, lijn je hem er ook heel goed bij. Dus het gaat goed. Ik mag absoluut niet klaaien. Het gaat hartstikke goed. In het voorseizoen hier we nog wat ziekjes en dergelijke. En in de laatste week voor het grauw hebben wij nog wat dingetjes bezocht en we hadden eigenlijk wat voor. Dus het is, dat is een prachtig tukje. Nog een wat oud vakje, maar dat doet het hartstikke goed met dit waar. Dus ja, dat mag je net verhoren. Wat wij dit seizoen echt rekken houden met de hele man. Nee, tuurlijk net. Laat me maar de onderdak beloven. Ik wil graag de onderdak blijven. Ja. Dat zielt lekkerder, hè? Het zielt vol lekkerder. Volle minder stress. En dit is mooi. Vlag in top. Dat weer is doel dit hier. Weer een keer. En heel mooi dat dat op het eigen wetter is. Op eigen wetter, hartstikke mooi. Dat vind ik echt. Dat is, wat is Drachten trouwens? Drachten, Grauw is Drachten nog weer voorbij gaan. En ik zie hier Akram, ik en Drachten. Dus Drachten is wat oude zaken. Oh, dat is jammer. Ik wil gewoon naar die 14 punten. Nou goed, net te volle aan oren denken, vooral aan jezelf denken. En Jim hebben het best doen. Dat is het, dank u wel. Lokweeske. Dat wie Lodewijk Meter, hij is dus Joet als het ware eindigen met het scootje van de hele mannen. En dan vregen Lodewijk zich al weer Drachten en hoe dat gong is. Ja, die is wat oorzaken, maar we hebben het zelfs nog net zo. Maar we vernemen dat er wel een protestvlagen in het wand van Drachten hing. En dat, of zien we of het in de commissie, wat is het al hier? Ik bedoel, want ja, de cruisen in het Grietmansraak, we zien het nou gebeuren. Dit is, schaken op een heel iets bordje dit. Dit is lastig, ja. En het is natuurlijk mijn bakboord-stuurboord situaties. Lauwe giet hier stuurboord voor Snitsdel. Maar ja, die heeft ruimte voor de wal nodig. Dus die, wat mast. Lauwe doet trouwens net zo vier meer het Grietmansraak in. Want ze zijn natuurlijk een sfitje in de start. Dus die zou ik haast elk moment wel finishen kennen. Maar hoe houden ze dit helemaal goed in de gaten? Want dit is voor de commissie verschrikkelijk lastig om te zien. En en ze zeggen hier ook wel een beetje pijn in de buik van de commissie. We hebben besloten om hier de finish naar wat te doen. En wij draaien erin. Het is had het Scott Holland. Want dan denk je van waarom zielt hij nou? Waarom gooit hij terug naar onder? Ja, die kwam natuurlijk van een viertje in de plak al. Die is vijfde win. En die dit is een moeilijk te season. Ja. Want hoe ze binnenkomen is nog net een season precies op welk plakje ze maar ja, ze is eindigen natuurlijk binnen. wel zo gauw mogelijk voortwijzen. Want als die oorenscootjes eraan komen, dan wil ze het wettelijk vrij houden. Dus het is Turendel en voort. Want wij hadden natuurlijk hier de uitslag van de track and trace, maar dat zei het nog niks over de startlijn natuurlijk. Hè? Nee. Van hoe ze er doorheen gaan binnen. Zo nauwkeurig is dat net. Dus ja, het zal voor jou het is natuurlijk, die hoeden net Safir. Dus die doet sportief nou zo snel mogelijk het tuur naar beneden voor de scootjes die naar Wokruisen matten. Ja.
Maar Geen Snits, die zielt er nog. die kwam van het ziende plak. Ja, misschien is die ook al langs zijn bordje voorbij. Ik door net een definitieve uitslag te Jan. De nummers 1, 2 en 3, daar ben we wist van. En ik rouw te zezen en als op het 4e plak. En 5 akkeren, straks zullen we nog even nemen ongeveer hoe ze binnen. Maar de Zuidwesthoek, ja, die maakt nog een handje. Of kruist die gewoon terug, omdat hij gewoon... De jouwere is in elk geval nog net binnen. Dat horen we wel, maar wissig hier te zezen. En hier ze naar de protestplagen er ik weer uit. Ik heb het net, jongen. Nee. We zullen het straks nog een keer even al hier naar vregen. En misschien krijgen we van Geertje even een tijdelijke uitslag. Dat zou fijn wezen. Huzum. Let me dat het Turendel. Ja, is ik redelijk anoniem in deze wedstrijd. 12e plak. Bis ze starten. En ja, de nummer 3 die nog even verschalkt waren. Terug de nummer 2 helemaal. De Klaas van de Meulen, daar krijg ik even een reactie van. Klaas van de Meulen van het scootje van Waldsijn. Als tweede van start, als derde over de finish. Wat docht dat, Moidi? Nou, ik ben heel blij met het derde plakje natuurlijk. Eindelijk weer eens de vlag in top. We zijn dat is het. Ik een deel van een doel. Een keer de vlaggen weer eens in top te hebben. Dat heb ik al heel wat jaren diend. Ja, en natuurlijk je strijden mooi om het eerste plak. En dan wil je het redden. Dus dat is toch een beetje. Nou ja, dat is jammer. Laat het zo netjes is, want je wil winnen. Punt. Dat is één plakje verlen, maar bij de eerste treien is altijd goed, toch? Ja, dat is absoluut goed, maar die man hebben we eens even voor de finish inhalen. Dat viel toch krek ietsjes als er één plakje achteruit ging. Maar dat net om ik ben hartstikke blij met het tweede plakje, daar net van. Maar toch, nou, dat ik gewoon zo, dat je het was doe je net goed in de sport. Maar ja, aan de andere kant kerst ik denken van, goh, vorig jaar we hield dit achterom. En nu doen we gewoon mooi. Dat klopt. Maar vooruit, dat smaakt het naar meer natuurlijk. Nou, dus ja, dat is lekkerder om die kant en dan om fruit te wollen. Ja, maar het klopt, ja, vooruit zit we achterin. Ja. En Sneur zei dus nog Jimmy van, dit is eigenlijk een beetje een leer hier. Ik moet het scootje weer opnieuw kennen leren, omdat het zo'n soort verhoor is. Ja, klopt. En wij ploeg ik. Dus dat merken we. Ik krijg mijn rol er ook aan. Die nieuwe dingen gingen net goed. Ik zelf ook een foutje maken. Nou, bij Heerenveen, ik even een inschattingsfoutje. Kwamen we weer wat achter. We helden ze weer wat in. Maar ja, om er voorbij te komen is best moeilijk. Maar zo'n wedstrijd is maar. Dus dit gaan we rustig evalueren. Maar we komen volgende keer nog een stukje beter door te wijzen. Evalueren je hem altijd? Ja, dat doe je altijd wel even van. Want je sjuggen lang net alles. Dus als juster heb ik een heel soort dingen. Die track en trace is hartstikke leuk om dingen. Hey, hoe ging dat eigenlijk? Waarom wie dit, waarom wie dat? Want je beleven wedstrijd, die flitsen. Maar dan kom je tot dingetjes en dan komt er dan de complete film. Nou, dus dat is het mooiste aan die techniek die er is. En ik maak me hoor. Oh, wie zijn we daar? Oh ja, gebeurde dat? Oh ja, nou is het zoist. Even wat oors. Dan ben ik opnames van Dij en van Scootje en de bemanning maken terug Max. En nu heb ik uit betrouwbare bron jet. Ze komen het wat jong uitstuurt. Maar dat je een heel soort willen hebben om die Hollands praten. Ja, zeker. Wij bevriezen, dus wij zijn een beetje stugger. Wij zijn net goed in goede tijden, slechte tijden, echt maar. Dus ja, je moet het met die man in Zuid trekken. En ook kan het niet een beetje enthousiaster. Ja, ik zeg man, wij bevriezen. Ik ga net... Alle vrienden aan de markt is al 3 biertjes even dat ik dat ken. Nou ja, dat heb ik geoefend, dus dat is lachwekkend voor de rest van de bemanning. En is er jong plat voor? Wij gaan jong al even zien, ja. Ja, ik heb weer even uitzien. Ja, prima. Dus Klaas van de Meulen. Hij wil Joert redden en hij is jong te zien in het Scootjesjournaal. Nou, dan gaan wij ik even zien aanken, want hij geniet nou. En ietsje minder om zijn plakje, maar ik denk dat er een... puikenprestatie deel zetten had. Tot toch een derde plakje daar. San ooit voor de orengroep. En nou ja, ben stadig gewoon. Alle scootjes een beetje binnenkwamen. En ik neem even
voorlopig het klassement op. Want onderin is het, of in de midden, is net helemaal duidelijk hoe iedereen op zijn noemer eindigen is. Maar als ik ze via de track and trace binnenkrijgen ga, is het... ben ze er al hier al? Ja, Jenne Wout is er ook al, hè? Ja, het binnen al hier naar binnen. Is het... het Veen. Joert de winnaar op de Veenhoop. Dat is wis. Wat nog meer wis is 2 hele mannen. 3 wat zijn. We zeggen hem correct. Klaas van der Meulen. Fjouwer, heel knap zielt. Het grauwste scootje. Een heel soort ophellen. Die doet weer, die doet altijd mooi voor het kampioenschap. En nou, na 2 races ik alweer volop on kop. 5 Akrum, 6 Drachten. 7 Starem, 8 Lemmer, 9 Ljouwert, maar ik denk dat die wel een plakjes heger zit. 10 Snits, halve Huzem, 12 de Jouwer, 13 Jennewoord, een 4 lang waar. Maar de transponders en alles, dat wijzigt wat. Dus ik zie het nog maar een keer. Jere verhoort het nog wel wat in. Maar dit is voorlopig de street hier op het wetter bij de Veenhoop. Anke, bedankt, vond je het leuk? Ja, hartstikke wel leuk. Mooi. Dankjewel. Nou, hartstikke goed dien. En we jury van de week, waar juren we die weer? Welke wedstrijd? Waasje ben ik er op de Henne en Vreed op Elehuizen. Azië op de Henne. En dat is een mooie wedstrijd op iepen wetter. Dan hopen we nog meer tactische slagen vanuit de jaren. Van Safi hier op het wetter bij de Veenhoop Tierentank. En morgen even zelfs in Jennewoord. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjeboud, Rabobank en Hayema Hielkema. De 121ste Freulen, Harm Zuidema, van Ljouwert voor de opslag. Brent Timmerman, zwaar voor dat Rory wint hier in Wommels. Maar waar zit er wel eens hinnen? Goeie vraag. Wat is nou in het Kapkelander? Nou, is het net een goed idee dat we de meesten zelfs veegje weer hinnen matten? Ach, waarom ik net? Nou, dan doen we dat toch? Kunnen we dit busje en dan vliegen we door heel Friesland. We komen erop! Leefde, verdriet, tjinslag, geluk, wrakseling, passie. We komen het alle get zin in ons leven. Bekende Friezen vertellen deze simmer in Bureau de Vries wat zij al op haar paardje komen binnen en de lessen die ze daaruit hellen hebben. Nou snijn met kleurrijk dominee Corrie Nicolai. Harkje snijn tolle voeren naar Bureau de Vries op de radio of naar je podcast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjeboud, Rabobank en Hayema Hielkema. Sietse Brouwer, maar het scootje van het Jereveen. Zij winnen hier op de Veenhoop. En dat is uitstekend die natuurlijk. Ze mochten als eerste fot, want dat wie natuurlijk op noemer starten. Ze starten maar noemer 1, maar dan mag je ook altijd als eerste finish. En dat hadden ze die en dat is proficiat dus van het scootje van het Jereveen. We zullen nu nijbeskoogje. Dat doen we vanzelfs met Sibo Siesling. Sibo, ik zei van tevoren, ik had een zuur nog krijgen, hè? Want ja, we weten wel, het wordt misschien wel carousel draaien, maar het waard op een gegeven moment toch nog heel spannend. Ja, gelukkig wel. De eerste 2 uur tot om 4 uur daar weer eigenlijk carouselzielen. In het begin, in de eerste trein hier nog wel een beetje street. Hele mannen die denken steeds mooie onvalslagjes en dat liep ik even te slagen, maar dat ze hier weer in de rij varen en weer eigenlijk, weer een beetje saai. Totdat die wind kromp.
Nee, Rome bedoel ik. En dat weer wel het laatste uur weer prachtig. Ja, maar dan komt hij weer wat meer uit het zuidwesten daar. Ja, en dan kun je, dan mag je Lavieri, hè? Dan mag je een heel mooi cruiserekje. Ja, de eerste trein die kon deze slag nog helemaal aanmaken. Dus die roem nog verder uit. Ja, Drachten die weer daar een beetje het slachtoffer van die... ja, die is ook enorm. Nou, die moest die slag al maken. De man ben nog één keer naar de hoogste boei geweest en toen weer waarom. Drachten moest daar al Lavieri, die ging eigenlijk al een beetje aan gas daar. Dat wie, ja, verrekte sneu voor de man. Maar ja, en van we zijn een beetje krek de sies van de balen voor de finish. Ja, dat is sneu. Ja, dat is zeker sneu. Maar we hebben nou in elk geval de top van het klassement. Die binnen al hier binnen. Het was op een gegeven moment in het Grietmansrek echt een vreselijke griebus. Het wie net alleen voor de organisatie, voor de jury, voor de wedstrijdcommissie. Maar ook voor u haast net meer bij te houden van waar finish nou eigenlijk uiteindelijk als eerste. Maar de top is natuurlijk Ian Jereveen. Dan de hele mannen. Var wordt zijn fjouwer grauw. Laten we toch even nemen. Want ja, hoe is het nou toch mogelijk? Ze start als joggende. Ze zitten hield iets wat op het zonde 8e plak. En je knipt je twakken met 9 en zo anders als vierde. Ja, wonderbaarlijk. Nou ja, complimenten. Zo solide dat ze er weer terugheen Lavieri en een paar keer misschien wel een gelukje. Maar ik kan toch weer zien. Als een machine gaat er doorheen, bakboot, stuurboot en ervoor langs, achterlangs en hupsakee, daar ben je niet van ja, valt mij de hele tijd een beetje achtste. Wat wien ze joggen en niet, en ze zullen zijn het vierde plak, dat is onvoorstelbaar. Ja, maar dat is stuurmanskunst? Ja, daar zit kunst in en ja, ik wilde net weer altijd zeggen, maar ik kan wel zien hoe mooi ze hoe staag gaan en dan, ja, dat gaat goalie gewoon, prachtig om te zien. Ja, maar dat het hele Wien is en het is carouselziel, ja, dan doet zij ook gewoon net mooi. Maar zodra het echt op ziel komt, ja, dan kun je in één keer, dan kun je een scootje zien, Helly. Ja, zal ik het je wel, ja. Het is wel mooi om te zien. Wie een prachtige les die hele oren, hoe zie je kruisten heen en weer. Dat we bakboot, stuurboot, alle situaties, reden vlagen en ik denk, ja, hoe het gaat komen. We hebben een hele mooie, ja, het lieke voor u van afstand een hele klassieker bakboot, stuurboot, Marjane Wout en Lauwert. Wij zijn zo'n raar woord, dat mag eigenlijk net, maar nou, Lauwert die giet eigenlijk de bietenbult op, maar dat is toch iets zoals, wij konden het misschien net goed gaan zien, want de vlagen weer eruit, dus ze zijn net klaar. En Wout, ik denk, nou ja, die is een beetje dupe, of de dupe, die is van, maar ja, hier een laatste worden, maar ja, dan mag je net klaar Lauwert, denk ik. Nee, wat we toch op een gegeven moment, want Lauwert die staat natuurlijk als nummer lijst, als nummer 14. Ze lijn doe op het joggende plak. Prachtige, een inhel race van 4 scootjes. Ja, en dat je dan alles weer verspielen. Want Totoch is echt ja, een klassieke bakboord stuurbeurt. Ze gaan de bietenbrug op. Ja, jammer Lauwert, dat willen toch 14 punten. Nou ja, zal ik het hier inderdaad. En Claire, ik zie daarnaast een hooranalist jaren, die weet het ik bliksem zo goed al. Ik zeg, ja, dit lijkt het wel echt bakboord stuurboord. En dan, ja, dan is het in de regel bij het lul. Dat is weer jammer. Zo konden wij het chillen, het bijzonder zitten. Ja, maar, ja, goed, maar uiteindelijk is dan die redenvlagen, die protestvlagen, is het toch weer uit. Dat is toch opmerkelijk dan? Ja, wij Lauwert voeren hier langs en die hier de redenvlagen erin. Dus we zijn al, er is toch iets over aan de hand. Dat er misschien, dat wel, weet ik het wat er gebeurt. Konden wij van afstand net zien. Het was heel duidelijk van u kant te zien, bakboord, stuurboord, dachten wij. En een klapje, ik kon zien dat ze elkaar raken. Maar ja, vrij vlot en nou hier Lauwert de redenvlagen erin. Nou ja, dan had er nog geen protesten binnen, moet ze in de hand klappen. Ik ga nog binnenkregen dat Akkerum is nevens mij nou als 4e eindigen. Dan Drachten en Starum. En dan de Lemmer. Zij is nou de voorlopige uitslag. En protesten, ja, die zullen er dan nou net meer wezen. Totaal net meer. Ik weet net, Drachten hier ook nou reden vlagen. Maar volgens mij is die direct uithellen. Oké, die vlagen minder direct uithellen. Oké, nou ja, daar kunnen wij verder niks van zitten. Dan heeft het rustig in de protestcommissie. Dan ga je daar een feestvieren en een glas bier nemen. Nog even hoe het hele lichte waren. Hè? Want ja, je verneemt de Wien look nowhere wat hoor. Hè? Dat kun je nou vielen. Maar het hele lichte waar. Ja, is dat lastig eigenlijk? Is dat echt gewoon mentaal best wel een zwier speeltje? Ja, er is niks aan. Wij hebben dat ik wel hand en je weet dat wel, maar dan ben je raakt je eigenlijk zaak gefocust en je zegt, het is vaak zo dat die een hele Wien, ze komen dan vaak dichterbij. Ja, wat mag ik dan? Mag ik omheen, mag ik deel houden, mag ik omheen, mag ik in de Wien? Ja, die loefde wel, de win je vaak net wat mooi, maar ja. Intussen viel kost het goed bij Januari en die waren op een gegeven moment tot 2-3 inhalen omdat ze net omheen gingen. En dan denk je, ja, wat voor een game, dan toch maar omheen. Je moet een keuze maken. Als er een beetje zou je heen vliegen, dan ben je gewoon te laat. En dat is gewoon zenuwachtig zien. Ze bij Heerenveen op een gegeven moment, die kwam je vlak van langs en wat zijn die zie je hem eigenlijk op de grond. En dat is juist die man en dat viel gewoon kloten. Dat viel gewoon als door de skipper zegt, ja, maar de hele, wat mooi, wat doe je nou goed? Maar ja, ze had rijden. En, ja, maar ziet ze zou je van mijn wedstrijdziel net zo vol uit te stingen. Nee, nou dat deed ik zo. Maar goed, dat horen hoe je heen rent en je doet niks. Je moet er toch reageren. En dat is gewoon zenuwslopend. Je moet er constant de hasjes erbij houden. En dat is wel, ja, het vakje wat meer. Dan weet ik het, een boomje erbij. Maar en toen ze hier begon te kruisen, toen hier was hij eigenlijk al in de bossen. Maar wij hier het laatste raak ik net dacht dat helemaal hem daar was hij nou weer pakken. Zodat
kerstmachine dat moest op die niepens wezen. Nou, in elk geval, Sietse Brouwer die had je nagels met roer, maar het wilde de oewinning te pakken. En dat is hartstikke mooi. De eerste oewinning van het scootje van het Jereveen. En we kunnen nou ook wel zeggen dat Grauw nou na 12 wedstrijden in elk geval de klassementsleider is. Nou, de eerste oewinning natuurlijk op het eigen thuiswetter, dat wie Oude Sneun. En Joert een heel krees vierde plak. Maar goed, we binnen maar krijgt hij het aanzetten, hè? Ja, zeker. Morgen nog even hier wat omgriemen en dan gaat het waasje het echt de ziel op. Morgen keer weer naar Jennewoord. Ik ben heel benieuwd hoe dat komt. Ik zou zeggen, graag ontmoen. Dan dus bij Jennewoord. Ondan. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keeper van din huis had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. Lieve, wat hebben wij het toch mooi voor elkaar. Oh, Albertina Agnes, prinsessen van Oranje, zeker weten. En ik ben ook zo trots op de Prinsentuin. Heb ik zelf aangelegd. Oh ja. En toch, Willem, vergeet ik. Er klopt iets niet. Nee, er ontbreekt iets. Kom nou naar Ultiem Buitenleven voor de allermooiste tuinmeubels, barbecues en kampeerspullen. En profiteer ook van uw summer sale. Kijk, dit is het ultieme buitenleven. Ik in dij het paard vol voor. Om te zinnen als ver opkomt. Lezen wij hier bij elkaar. Dan zie ik borst bij mijn blauwe te sliepen. Sjops vol hoe ik naar die zeg.